Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal. Dat was heel snel, dan zijn we er weer. Ik welkom een en al. We gaan dit seizoen met een hele leuke serie starten. We gaan de Bijbel bestuderen natuurlijk. Ik heb heel veel jaar ervaring met de Bijbel, laten we zo zeggen. Vanaf mijn 15e jaar was ik hiermee bezig. Maar ik moet wel eerlijk zeggen, de serie maken hierover was een en al een uitdaging. Maar het is me gelukt. En we gaan gewoon elke week gaan we dan zeg maar een aantal topics bespreken. Ik heb eigenlijk eerst voordat we starten een voorprogramma, wachtend totdat andere mensen zeg maar erbij komen. Want natuurlijk is dit de eerste aflevering, dus dan komen de mensen beetje bij beetje komen ze dan aanmodderen, aankakken. Dus laten we even kijken. Ik haal eventueel mijn sheets erbij. Dan kunnen we daar mee starten met een voorprogramma. Laten we het even erbij halen. Goedenavond allemaal. Goedenavond. dag Gisela. Zo. Even de sheets erbij halen. Dankjewel. Het is gelukt. Nou, dit seizoen gaan we dan, heb ik genoemd, de occulte kant van de Bijbel. En dan heb je natuurlijk daar het bloed van Jezus, want toen ik naar de kerk ging, het was een van de belangrijkste dingen van de kerk. Ja, het bloed van Jezus om alle demonen weg te halen en al die andere onzin. Maar dat is de titel. De titel is het bloed van Jezus, de occulte kant van de Bijbel. En ik heb een klein beetje overdreven met het bloed. Het heeft een beetje mijn logo allemaal kapot gemaakt, maar helemaal vuil gemaakt. Maar goed. Dat is zeg maar de titel van de serie. Oké. Nou, de serie is eigenlijk, de serie van presentatie die ik ga doen voor de komende 13 weken, is bedoeld om je interesse in het onderwerp te wekken. En jou een startpunt geven voor verdere studie. Dus ik beweer niet om alles we kunnen niet alles bespreken, mensen. Dit is een hele grote onderwerp. Er komt heel veel bij kijken. Maar ik kan je wel een goede basis, en dat is ook mijn doel, om jou een goede basis te geven want er komen tegenwoordig heel veel dingen zeg maar, online, met heel veel mensen die met heel veel ridicule, weet ik veel, theorieën komen, met heel veel rare, ja, ik weet het niet, met rare uitleggen, et cetera, et cetera. En het enige wat ik wil doen is, we gaan gewoon de tijdlijn bekijken, want dat heeft heel veel mensen niet eens. Gewoon de tijdlijn, wat staat er nou in dat boek? Ja, dat gaan we bespreken. En dan daarnaast gaan we dan, zeg maar, elk boek, zeg maar, gaan we 1 voor 1 bespreken. En dan gaan we dat doen in 13 weken. Eigenlijk zelfs in 12, want vandaag gaan we die boeken niet bespreken. Ja, dus dat gaat in 12 weken. Nou, dag Anna. Goedenavond. Dat is al een uitdaging. Ja, dat is al een hele grote uitdaging. Maar het is eigenlijk bedoeld maar het is wel bijna poëtisch, ja. 12 discipelen, ja. Dat is voor degenen die de Bijbel leuk vinden, 12 discipelen, 12 weken. Ja. En dan gaan we de hele Bijbel erin ransen. En dan gaan we de belangrijke punten eruit halen. Ik ga je niet beloven, meestal beloof ik dat alles een beetje binnen 1 uur gaat blijven. Nou, ik heb dat geprobeerd een aantal keren. Het lukt niet soms. Ik denk helemaal niet met vandaag niet.
Want vandaag is de start en ik moet jullie genoeg info geven voor de vervolgseries. Dus, en vooral als mensen nieuw zijn met de materie, vandaag is eigenlijk een hele belangrijke dag. Want dan geef je eigenlijk de basis voor het verder begrijpen van alles wat ik ga bespreken in de serie. Ja? Dus in ieder geval, voor de serieuze geïnteresseerden worden aangemoedigd, zeg maar de mensen die serieus zijn, die worden aangemoedigd om mijn website te bezoeken, thegreatworldexperience.com, ja, en de aanvullende materialen te downloaden, want ik zet altijd bij mijn afleveringen, zet ik dan bijvoorbeeld deze sheet, ja, maar je krijgt ook andere materialen, gratis downloadbare boeken, gratis downloadbare video's, etc. Dan kan je gewoon die gewoon downloaden gratis. Dag Angela. Goedenavond. Dus ik ben, je kan gewoon gratis downloaden. Dus ik zal hoogwaarschijnlijk ook, want ik heb de hele Bijbel, ook digitaal, die kan je ook gewoon downloaden. Zal ik dan zeg maar samenvoegen hier. Dus dan maakt het zeg maar het hele studie compleet. Ja? Dus ga mijn website bezoeken. En dat gezegd hebbende, mijn website is jouw centrale hub voor al mijn werk. Oké? Dus daar krijg je zeg maar mijn podcasts. Mijn eerdere podcasts, die zijn alleen maar geluid. Videopodcast, vooral de eigen pad afleveringen, de vorige aflevering. Dit is seizoen 5. Ik heb hiervoor al 4 seizoenen. We zijn al zo'n 3, 4, 5 jaar bezig. Dus die krijg je dan zeg maar op mijn website. Je krijgt de video's, je krijgt ook een RSS-feed. RSS-feed is eigenlijk een link. Die zet je in je podcast software. Waar je dan zeg maar mijn afleveringen kan beluisteren op volgorde. Want één ding wel, je moet mijn materiaal op volgorde volgen. Want als je dat doet, dan krijg je genoeg basis om toekomstige materialen of toekomstige lessen te begrijpen. Want ik bouw op eerdere informatie. Want het is een beetje te moeilijk om in elke aflevering alles opnieuw uit te leggen. Ja, dus ik moedig iedereen aan om de podcast te luisteren. Nou, de eerste podcast die zijn gemaakt voor mijn kinderen. Dus je zal dan, want zo is dit allemaal begonnen, mensen. Het was helemaal niet de bedoeling dat ik dit zou doen op deze manier. Maar het is gewoon puur begonnen bij het achterlaten van een bepaalde bron van informatie voor mijn kleintjes. Dus zo is het begonnen. Dus hier ben ik dan dus. Hè. Maar je krijgt daar ook informatie over, zeg maar, supporter worden. Dus je wordt een supporter van mijn materiaal. Als je dat doet, dan krijg je van mij exclusieve materiaal. Als je daar naartoe gaat, dan zie je een knop helemaal in het begin. Ik ga een keertje een speciale les geven. Maar er is ook wel een overzicht, een videootje, hoe je de website kan navigeren. Maar helemaal boven mijn website staan zeg maar 5 knopjes en 1 lange knop. En als je daarop klikt, dat is dan de University of the Asian Elders. Het is een soort universiteit. Wat het eigenlijk is, het is eigenlijk bedoeld voor mijn supporters. En daar krijg je dan zeg maar exclusieve materialen over Egypte, we hebben vorige seizoen gehad over tarot. Dan krijg je dan meerdere informatie erover. Maar mensen die mij ondersteunen voor wat ik doe, daar geef ik ze exclusieve data om verder hun studie zeg maar uit te breiden en geïnformeerd te zijn. Want daar gaat het eigenlijk om. Hè? Ik wil dat jullie allemaal geïnformeerd zijn. Want er komt zoveel dingen zeg maar op je pad. Wat is dan waar en wat is niet waar? Dus mijn bedoeling is niet om jou een bepaalde doctrine of een bepaalde dogma zeg maar over te brengen. Mijn bedoeling is eigenlijk meer jou een soort van, ja, dankjewel Eva. Mijn bedoeling is eigenlijk om jou een start te geven aan dit materiaal, want het is echt zoveel eigenlijk. Goed. Dit is mijn boek, Anarchos. De tweede editie is eruit. Ja, je kan die op Amazon vinden, op bol.com. Je kan op alle grote boekhandels is het te vinden.
Het is in het Engels te verkrijgen, in het Spaans, in het Nederlands. Zo grappig van het verhaal is, ik heb de Engelse versie hier. Dit is dan zeg maar de Engelse versie. En dan kan je dan zeg maar, die kan het wel even kijken. Dit is de hardcover. Ja. Er zijn een nieuwe informatie erbij gekomen, is de tweede editie. Dus je zoekt eventueel dit ding, zeg maar tweede edition. Zie je dat? En dan heb ik heel veel fouten, zeg maar amateuristische fouten eruit gehaald. Ik heb heel veel uitgebreid met, ik wil niet zeggen nieuwe informatie, ik heb ze meer belicht. Want ik heb mensen die waren heel erg geïnteresseerd. Ik heb best wel wat eerste edities verkocht. Maar mensen waren geïnteresseerd in, ze wilden meer weten, zeg maar, laat ik even zo zeggen. En dat heb ik gedaan. Maar desalniettemin, het boek zelf is min of meer, het is geen dikke pil. Dus het is echt, want het is ook, trouwens, het is ook bedoeld voor mijn kinderen geweest. Ja, en je ziet het ook, het is geen dikke pil. Ik heb, laten we even kijken. En daar heb ik dan zeg maar de inhoudsopgave. Kan zien. Ik hoop dat je dat goed kan zien. Ja, het is echt, het is in principe 11 hoofdstukken, dus het is echt niet zoveel. En ongeveer 100 pagina's, dus je kan het binnen een dag of twee, of binnen een dagje zelf, of binnen even een avondje, kan je helemaal doorheen spitsen. Maar het is uitermate belangrijk als je mijn werk wil gaan bestuderen, dat je het boek ook aanschaft. Je kan een hardcover aanschaffen. Ik heb hier ook de Spaanse. En het leuke van het verhaal is, ik heb de Nederlandse nog niet ontvangen. Dus helaas pindakaas. Die heb ik wel naar mijn kinderen gestuurd, dus die hebben het wel. Maar je hebt ook die andere waren de hardcover. Dit is dan zeg maar de cover, de papercover. Dus het kost €7. Nogmaals, alles wat ik krijg voor de Bridgewater Experience of voor eigen pad, is voor dit. Om dit voor jullie te doen. Dus ik moest het eventjes een beetje tijd besteden. Doe ik altijd, elke week doe ik een klein beetje. Ja? Dus je kan het in 3 verschillende talen nu vinden. En de meeste van materiaal vooral schrijfmateriaal, is in al die 3 talen. Video's en dat soort dingen, die worden meestal in het Nederlands gedaan. Ja? Oké, dus men moet gaan begrijpen, dat is dan wat ik altijd zeg, men moet gaan begrijpen dat anarchie de oplossing is. Ja? Als wij praten over regeringsstructuren, zelfs religie, ja, wat wij dan nu ook gaan bespreken, is anarchie de oplossing. Anarchie is afgeleid van de Grieks anarchos, daarom heet het boek ook anarchos, wat zonder heerser of zonder meester betekent. Niet zonder regels. Oké? En mensen gaan natuurlijk altijd zeggen van, welke regels bedoel, hoe kunnen we dan, welke regels heb je er dan over? Want als het dan zonder heersers zijn en niet zonder regels, wie zijn regels moeten we dan gaan volgen? Ja, daar gaat mijn hele materiaal erover. En ik heb dit duizenden keren in mijn andere podcast zeg maar herhaald. Ik ga vandaag niet doen, maar misschien later komen we weer op terug en dan ga ik het weer daarover hebben. Dus mijn boek is uniek en het biedt een non-fictieve en het is non-fictief werk, by the way. Ja? En het duikt in oude wijsheid om oplossingen te bieden voor complexiteit van hedendaagse samenleving. Ja? En met de nadruk op terugkeer naar principes die de tand des tijden hebben doorstaan. Dus de informatie die ik je verschaf in mijn boek, Anarchos, heeft zich bewezen. De enige wat zich niet heeft bewezen, ja, is de troep die we tot de dag van vandaag regering noemen, nog steeds handhaven. En die tot de dag van vandaag nog steeds onze heersers noemen, onze regeerders, onze overheden. Die bewijst zich niet in die zin van, eigenlijk niet, want we zijn nog steeds slaven. Ja, ik kan het niet eens verdedigen eigenlijk. Ja, het is alleen maar een moderne vorm van slavernij. Ja, en het is echt stukken beter wel dan de stukken beter slavernij dan daarvoor. Dat is het eigenlijk. Ze zijn heel goed geworden in slavenhandelen. Ja?
En het biedt dus mijn boek biedt dus een kritische analyse van de huidige wereldsystemen. Dus ik zet je tot nadenken. Oké? Dus laten we weer de sheet erbij halen. Want ik heb, ja. Dus voordat we dan verder gaan, kijk, als je tijd hebt, graag naar mijn 2 vorige seizoenen. Want dan krijg je dan een beetje houvast voor wat we dan ook vandaag en in de toekomst gaan bespreken. Ik heb na mijn vorige aflevering, een vorig seizoen, heb ik heel veel, ik kan niet zeggen heel veel, maar ik heb wel genoeg mensen gehad die mij hebben gevraagd om verder de studie van tarot in te duiken met ze. En ik heb gehoor aangegeven. Dus ik heb in de tussentijd een hele masterclass ontwikkeld waar ik nog dieper in de tarot ingaat. Ik heb natuurlijk vorige materiaal, zeg maar, eerdere materialen die ik al had ook in verwerkt en dieper in de materie gegaan. En ik ben een gecertificeerde therapist. Ik ben een gecertificeerde NLP'er. Ik ben een gecertificeerde somatische psycholoog. En ik heb dat gecombineerd met tarot. Dankjewel Eva. Ik heb dat gecombineerd met tarot. En het is nu beschikbaar ook voor supporters. Dus je kan je aanmelden. Dus als je meer wil induiken in dit verhaal, dan raad ik je aan om je aan te melden. Ja? Aanmelden is eigenlijk heel makkelijk. Je moet gewoon mij een e-mail sturen op info@thegreatworkexperience.com. Ja? Je kan je ook aanmelden. Eigenlijk krijg je automatisch een uitnodiging als jij supporter bent. Ja? En om supporter te worden, moet je naar buymeacoffee.com/TGW, The Great Work Experience, TGW. Dan zie je daar helemaal beneden daar, zeg maar, eigenlijk helemaal beneden daar zie je dan, zeg maar, de link. Je gaat daar naartoe. Je klikt op een van die abonnementen. Maar om aan de masterclass deel te nemen, moet je de master of de meester pakket nemen. En of kan je een eenmalige donatie doen van 777. En dat is eigenlijk gelijk aan 2 jaar meesterabonnement. Oké? Of eigenlijk support. Want het is eigenlijk een abonnement, je ondersteunt me. Maar omdat je dat doet, geef ik die mensen speciale. Ja, nou, leuk Angela. Ja, dus dan geef ik die mensen een speciale aandacht. Je krijgt ook toegang. Ik ga ervoor zorgen dat je ook toegang krijgt op mijn Gilded server. Waar je dan, zeg maar, met soortgelijke mensen over alle soorten onderwerpen kan bespreken. Zolang het gaat om dit soort studies en dit soort materialen, is het allemaal welkom. Ja, dus Angela, dus dan kunnen we dan heel goed met elkaar praten, zou ik zeggen. Maar deze masterclass combineert NLP. Voor degenen die niet weten wat NLP is Neuro-Linguistic Programming. Gezamenlijk met somatische psychologie. En dan gebruiken we de tarotkaarten als leidraad. Dus we combineren 3, zo noemen we dat eigenlijk, methodes combineren we in 1 praktijk eigenlijk. En dan maken we daarvan, we gebruiken de tarot om archetypen te ontdekken. Maar er zitten heel veel golden nuggets daarin. Ik ga het hier niet over hebben. Maar je kan in ieder geval je aanmelden. Aanmelding begint nu. En we beginnen 6 juli. Oké? 6 juli gaan we starten. Gaan we van start live op Telegram. En dan kan je alles vragen. En het is beperkt. Het is een gesloten. Het is een uitnodiging. Het is een gesloten kring. Dus ik ga niet veel mensen aannemen. Of doorlaten, zeg maar. Dus hoe eerder, hoe beter, zou ik zeggen. En ik ga kijken hoeveel mensen zich aanmelden. En op een gegeven moment ga ik gewoon stoppen. Oké. Niets is nieuws onder de zon, mensen. Wat ik vandaag ga bespreken, was altijd zo. Is vandaag zo. En zal in de toekomst zo zijn.
Er is niks nieuws. Mensen denken dat wij nieuwe dingen ontdekken. Of dat we nieuwe dingen creëren, zeg maar. In principe zijn we alleen maar aan het herontdekken. De hele mensenras. Ja, ik heb dat gezegd. De hele mensenras is aan het herontdekken. Alles wat wij nu hebben, hebben we al gehad. Ja? Zelfs elektrische auto's. Mensen denken dat elektrische auto's iets nieuws is. Volgens mij, eerder dan de jaren 60 zelf, was er al elektrische auto's. Alleen de hele oligarchie van Amerika, die heeft dat een beetje geboycott. Omdat ze natuurlijk olie wilden gaan verkopen. Want toen de tijd was de hele elektrische auto nog niet ja, winstgevend genoeg. Dus deze mensen houden onze vooruitgang continu tegen. Dat komt door dit soort mensen en dit soort instanties die wij tot de dag van vandaag nog steeds toestemming geven om ons te blijven beheren en beheersen. Dat is het probleem. Onze toestand, we staan hun toe. We gaan stemmen en we staan hun toe. Dat is het probleem. Dat is het grootste probleem die we hebben. Ja, omdat wij denken, er is geen andere oplossing. Ja, wij kunnen niet zonder hun regels. Wij kunnen niet zonder hun gezag. Want anders gaan we in chaos. Niet vergeten, anarchie betekent geen chaos. Anarchos betekent geen chaos. Het betekent zonder heersers. Betekent niet zonder regels. Ja? En de regels zijn inherent in de natuur. En die ga ik ook uitleggen en bewijzen. Keer op keer weer. Ook met de Bijbel gaan we het weer doen. We hebben het met de Tarot gedaan. Ja? We hebben het met Kabbalah gedaan. Al deze tradities die gaan we langs. Hebben we het allemaal bewezen. En we gaan het weer doen met de Bijbel. Ja? Want de Bijbel, ik ga een klein beetje al verklappen. Of laten we het even zo zeggen. Laten we het even anders bespreken. De mysticus, de mensen die dan zeg maar in de mystieke wereld zich begaan, die kunnen dit ook direct zien dat de Bijbel een invloeden heeft van Kabbalah. Ja? En Kabbalah hebben we besproken. Okay? Dus, maar niks is nieuws onder de zon. Alle religies, die Christus heeft christendom niet gemaakt. Dat denken heel veel mensen, maar dat is niet zo. Ja? Alle religies, die komen ergens vandaan. En het komt niet van God. Als mensen dat denken, dan ben je niet goed geïnformeerd. Laten we het netjes starten. Want normaal gesproken zeggen, dan ben je een Mongool. Oh, ik heb het al gezegd. Ja? Dus, die hele religieverhaal komt niet van Christus en dat komt ook niet van God. Iemand heeft het geïntroduceerd en jij bent erin geboren en je hebt het gewoon gekregen met, zoals ze zeggen in Nederland, met paplepel ingegoten. Dus wij moeten nu in staat zijn volwassen te worden en enigszins stoppen met pap drinken of eten. Niks is nieuw onder de zon. De enige wat wij moeten doen is onze moed hebben om te zeggen van laat me even naar iets anders luisteren. Goedenavond, Ivanisha. Goedenavond. Dat is het enige wat we moeten doen. We moeten gewoon onszelf kans geven om te groeien. Want dat is het probleem, want dat hebben we niet eens. Na deze serie kan je dan de vraag beantwoorden, wie heeft Jezus echt vermoord? En het zijn niet de Joden. En het zijn ook niet de Romeinen. Laat me het even anders zeggen. Die persoon die Jezus heeft vermoord, die is niet zo ver van jou weg. Heb ik een klein beetje verklapt. Maar na deze serie kan je het helemaal begrijpen en dan kan je dit vraag goed beantwoorden. En ik heb hier meteen een Bijbelse vers gezet van de Statenvertaling van de 1637. Niet de herziende versie, de echte versie die uit de Textus Receptus is gekomen. Ga ik allemaal uitleggen. Volgende week gaan we praten over vertalingen. Maar de Statenvertaling die komt uit, die werd gebruikt door Luther, Martin Luther King. Of Martin Luther, sorry, not King. Martin Luther King is van Amerika, Martin Luther is van hier. Die werd gebruikt door Martin Luther. En de Textus Receptus is de Griekse versie van het Nieuwe Testament. Die door Erasmus is samengesteld. Heel veel mensen kennen Erasmus. Erasmus
waar je dan ook in Rotterdam, Erasmus Universiteit. Hij was een sleutelfiguur in het Nederlandse humanisme en renaissance tijden. Hij was een sleutelfiguur. En hij heeft verschillende werkstukken gemaakt. Maar in ieder geval, de universiteit, Erasmus Universiteit, die heeft in principe een soort, je kan zeggen, zijn erfenis voortgezet. Ja? Die heeft zijn erfenis voortgezet. Dus die heeft die gebruikt ook de teksten. Die Textus Receptus, die hebben ze dan gebruikt om de Statenvertaling, dus de Nederlandse vertaling van de Bijbel, samen te stellen. Oké? Maar je moet een beetje de setting van die periode een beetje begrijpen. Om deze tekst goed te begrijpen. Want nu, als jij de nieuwe teksten van de Bijbel gaat lezen, vooral de nieuwe vertalingen, hebben ze al deze dingen eruit gehaald. En het wordt een hele vage vertaling is die geworden. In Amerika precies hetzelfde met de King James. King James heeft ook de Geneva Bijbel gewoon verbannen. Want ze wouden alle teksten die tegen de overheid gingen, wouden ze eruit hebben. Maar dit komt uit alle Bijbel van de christenen. En vooral de vroegere teksten. En zogenaamd hebben ze nu betere teksten om vertalingen uit te halen. Dat gaan we volgende week erover hebben. Maar het is helemaal niet compleet waar. Laten we even de vertaling nemen. Want wij hebben den strijd, sorry voor mijn oude Nederlandse uitspraak. Want wij hebben den strijd niet tegen vlees en bloed. Ja, dat klopt. Hij heeft de hervormde, ja, dat klopt, ja. Dus, want wij hebben den strijd niet tegen vlees en bloed, maar tegen de overheden. Ja? En ik heb daar dikke streep daarin gezet, de overheden. Tegen de machten, tegen de geweldhebbers der wereld. Niet der hemel, ja? Niet nergens. Geweldhebbers van deze wereld. Hier. En overheden ook niet in de hemel. Het is geen poppenkast. Laten we eventjes in de lucht. Nee. Hier praat hij over. Het is Efeziër. Efeziërs, nu heet hij Efeziërs, vroeger Efeze 6:12. Ga die kant op, ga kijken. De nieuwe teksten, allemaal veranderd. Dus het heeft allemaal te maken met hogere machten. We hebben over de duivel. Nee. Wat hij heeft, is over overheden. Die je daar buiten kan gaan naar het parlement. Die mensen daar. Die zegt hij dat deze eeuw. Die worden door de duistere machten geregeerd. Daar heeft hij het over met deze tekst. Maar dit hebben we helemaal veranderd. En hebben gezegd, ja, de christenen heeft de strijd tegen duistere machten in de hemel. Daar hebben we, en dan hebben ze deze Satan-figuren gecreëerd, die ik ook heb. Ik heb ook een hele podcast over satanisme gehad. Daar hebben ze deze fantasie manager met een vorkje gecreëerd, zodat ze dan een vijand kunnen hebben. Want vroeger, en vooral de gnostische christenen, en zelfs de christenen daarna, die begrepen ook wel dat de kerk, we kunnen zeggen nu de Rooms-Katholieke kerk, en ook de regeringen, ja, niet laten we zo zeggen, legitiem waren. Dat begrepen ze ook wel hoor, die christenen. Ja, er zijn de christenen van hier die dat niet begrijpen. En dat komt doordat ze dan ook deze vertaling hebben aangepast. Volgende week heb ik een video die ik jullie laat zien. Die is min of meer, die heb ik kwijtgeraakt daarvoor. En toen heb ik het toch wel kunnen vinden, gelukkig. En die ga ik volgende week laten zien. En dat gaat over je kan zeggen de initiatiefilmpje van de Illuminati, kan je zeggen. Het is een leak video. En die ga ik laten zien. En daarin staat ook dat, waar ze dan bespreken dat hun ook de Bijbel hebben vertaald. Dat hun ook hun handen daarin hebben. Ja? Zelfs de vrijmetselaars hebben hun eigen Bijbel, mensen. Waar hebben we het over? Ja, het is allemaal niet, het is geen geheim niet eens. Niet eens geheim eigenlijk. Ja. Dus
De receptus, de Textus Receptus is dus de basis van de Statenvertaling. Die door de Republiek der Nederland, heel veel mensen weten, ik weet niet dat jullie, maar Nederland was eerst een republiek, mensen. Ja, die is dan zeg maar door de Staten-Generaal heeft dat opdracht gegeven, in opdracht van de Staten-Generaal, toen der tijd. Is die vertaling zeg maar in leven gebracht. Ja, dus dat staat gewoon erin. Staat gewoon erin. Ik weet niet wat we nog meer moeten zeggen. Dus voor de mensen die heel erg gelovig zijn, het is een kwestie van eventjes een originele Bijbel pakken en gewoon doorlezen. En gewoon lezen wat er staat, alsjeblieft. Want het is het om juist. Ik ga ook zo direct praten over interpretaties. Maar gewoon lezen wat er staat, alsjeblieft. Dus vandaag gaan we het hebben over de tijdlijn van de Bijbel. Dus we gaan de Bijbel in een tijdlijn, makkelijk in een tijdlijn zetten. Zodat je zeg maar alle onderwerpen die vooral de verhalen die je al min of meer kent, gaan we die bespreken, gaan we die zeg maar in een tijdlijn zetten, zodat jij een beetje een helikopterview krijgt. Want, zoals je kan begrijpen, de Bijbel is vrijwel, er zijn heel veel dingen gebeurd daar, laat het even zo zeggen. Elke boek heeft zijn eigen historie, kan je zelf zeggen. Ja, dus, en het is een beetje verwarrend voor heel veel mensen als ze niet een soort, daarom wil ik eerst een helikopterview bieden. Zodat je dan zeg maar alles een beetje en ik ga dan elke week, op basis van die tijdlijn, ga ik een stukje pakken en dan ga ik die belichten met de boeken die ik dan ga bespreken. Zo probeer je zeg maar de teksten te koppelen met het verhaal, ja, en het geheel van de Bijbel. Want daar gaat het eigenlijk om. Maar anders zie je door de bos de bomen niet meer. En dan wordt het zeg maar een hele chaotisch verhaal. Dus die probeer ik dan structuur in te brengen. Dus we gaan eerst de tijdlijn bespreken. We gaan vandaag de interpretaties, dus de vormen van interpretatie. Want het is heel belangrijk, want we gaan volgende week over de boeken bespreken. Dan moet je wel begrijpen welke type interpretaties we gaan gebruiken. Ja? En we gaan voor elk verhaal in de tijdlijn ga ik een beetje een samenvatting geven. Ja? Dus het wordt wel dag 1 al klein beetje. Vraagt een klein beetje van je aandacht, laten we het even zo zeggen. Ja? Maar we gaan het wel doen. Ik denk dat het is heel spannend. Voor de mensen die mij niet helemaal kennen, ik was in de kerk vanaf mijn 15e jaar. Hè? Dus ik heb naar zondagscholen geweest. Ik was eerst katholieke kerk, daarna protestantse kerk, eigenlijk charismatisch noemen ze dat dan. Vind ik een van de meest gevaarlijkste van ze allemaal. En daarna heb ik, dus in al die periode heb ik ook bijbelstudie gedaan. Dus ik begrijp laat me het even anders zeggen, ik begrijp de christelijke visie en de christelijke versie en de christelijke kijk op de Bijbel. Ja, maar dus waardoor ik ook die mensen kan aanspreken, want ik kan je zeggen van oké, want voor hun is alles met bijbelteksten, et cetera, maar ik ga je ook uitleggen waarom dat ook niet altijd superhandig is. Maar daar kom ik vandaan. Ik zat altijd aan tafel met pastoren en rebels dat ik was, zou ik zeggen, vroeg ik altijd naar dingen die hun niet konden uitleggen. En dan gaven ze zeg maar een van de idioten antwoord van ja, je moet maar geloven. Je moet maar geloven. Ja. Geloof heeft ons waar we zijn. Oorlog in Oekraïne en oorlog in Gaza. Dat heeft ons daar gebracht. Geloof. En je gaat mij niet vertellen dat als Jezus moet komen op een laat me het even anders zeggen. Als Jezus echt moet komen, nu is de tijd dat hij moet komen. Want met al nu is erger dan de eerste keer dat hij gekomen is. Het is een puinhoop. Mensen die zijn echt aan het afdwalen en we gaan letterlijk de ondergang in als we zo door blijven gaan. Gewoon totaal
totaal gewoon geen benut van wat wij aan het doen zijn. Het is gewoon ongelooflijk. Maar de volgende afleveringen duiken we dan zeg maar in elke boek. Ja? Dit verhaal van de Bijbel, die heb ik besloten om te doen, omdat ik ook, mensen hebben me dat aangevraagd en gevraagd. Want, ik ga het uitleggen waarom ik eigenlijk heel erg, niet eens wou, maar ik heb toch wel die uitdaging aangegaan. Omdat ik zeg van oké, dan heb ik tenminste een uitgangspositie om jullie uit te leggen wat het eigenlijk daadwerkelijk was of is. En uiteindelijk ook te vertellen, want het gaat niet eens om de Bijbel. Het gaat eigenlijk om jou als persoon. En dat ik al 5 jaar, als het niet meer is, vooral 2019 aan het lullen ben om te vragen van mensen alsjeblieft moreel worden. Niet zoals ze vertellen in de kerk om moreel te worden, maar daadwerkelijk moreel worden. Uitgangspositie. Dit is geen religieuze presentatie die probeert om iemand te bekeren tot een bepaald soort religie, ja, of religieus geloof of overtuiging. Dit is geen poging om een moderne christelijke secte, ja, of een denominatie te demoniseren ten gunste van een ander. Dit is geen presentatie van atheïsme die probeert om een hogere macht dan de mens te ontkennen. Want laten we één ding wel goed begrijpen. Er is een hogere macht. En degene die dat niet begrijpen, dan ben je een mongool. Maar het probleem is hoe wij omgaan met dat verhaal. Jezus moet niet komen, wordt gelijk vermoord. Kan me voorstellen. Ze zeggen dat Jezus eerst wordt, de tweede profeet is Mohammed en de derde profeet is Bahami. Ja. Ook nog eens een keertje. Dan wordt hij vermoord, ja. Jezus Christus. Maar in ieder geval, dit is geen presentatie voor atheïsme ook. Want atheïsme is ook een geloof. Je moet maar geloven dat er geen hogere macht is. Laat ik even zo zeggen. Jij hebt de universum niet gemaakt. Waar lul mensen nou over? Maar dat betekent ook niet dat de christenen kunnen zeggen, oh, het betekent dat geloof is de beste plek om te gaan. Ook niet. Het probleem is, jij hebt altijd gehoord wat je moet geloven. Dat is het probleem. Mensen reageren heel vaak op nieuwe informatie met vooroordelen op basis van een vooraf bestaande geloofssysteem. Dit is het probleem. Ook wel religie genoemd. En filtreren eruit wat ze niet willen horen. En luisteren heel goed en probeer mijn woorden echt te begrijpen. Echte christenen zouden absoluut geen aanstoot moeten nemen aan wat ik zeg tijdens deze serie. Omdat deze presentatie geen aanval op hen is. Ik beweer in deze series ook niet dat alle vormen van christendom nep zijn. Of dat de hele Bijbel waar of niet waar is. Omdat de originele, esoterische vorm van deze filosofie, die de ideale belichaam van wat velen de Christus noemen, of wat ze dan ook in de wereld gewoon de Christusbewustzijn noemen, ja, al duizenden jaren bestond voor de Jezus Christus zou hebben geleefd. Die de christenen zogenaamd aanbidden. Ja, dit ideaal, tijden van Egypte, ik heb het 100 keer, 1000 keer uitgelegd. En dan praten we over 5000 fucking jaar geleden, voordat Christus is gekomen. Die ideologie en de filosofie, dat was er al. En deze esoterische filosofie, die heeft de echte transformerende kracht in de wereld. Niet het geloof. Als jij begrijpt hoe je psyche werkt,
Dan kan jij zeg maar met je emoties omgaan en dan kan je jezelf transformeren. En dat heeft ook iets miraculeus aan, ja. Maar het heeft te maken met natuurwetten, mensen. Dat gezegd hebbende, als je probeert een bestaande set van valse religieuze overtuigingen in een echte zoektocht naar de waarheid te brengen, zul je elke keer niets anders krijgen dan lijden en teleurstelling. Het is het probleem. Het hele verhaal van christelijk bewustzijn is ook verkracht natuurlijk door de stomme New Age beweging. Daar heb je ook nog eens. Waarom is iedereen zeg maar in de war? Want daar heb je dan aan de ene kant lulkoek van de kerk, aan de andere kant lulkoek van de media. Wat de fuck moet ik nu geloven dan? Wat de fuck moet ik nu eigenlijk aannemen? Hoe weet ik wat waar en niet waar is? Dat zeg ik tegen mensen. Hoe weet ik wat waarheid is en wat niet waar is? Dan gaat het in mijn masterclass geef ik die antwoord aan. Maar in principe, een klein stukje, daar gaat de trivium over. Heb ik een klein beetje over gehad ook. De trivium methode moet je aanpassen. En je moet een potje begrijpen wat de natuurwetten zijn. Daar gaat mijn hele materiaal erover. Om eerst te begrijpen wat de natuurwetten zijn. Wat daadwerkelijk de wetten van God zijn. Het zijn niet de 10 geboden. Waar een anarchistische staat kan voortbestaan. Want anders kan je geen anarchie hebben. Je kan geen anarchie hebben zonder natuurwetten. Natuurwetten bepalen als een anarchistische staat kan er zijn. Anders moet je inderdaad democratie hebben. Dan moet je dan al die andere slavensystemen introduceren. Waar iedereen moet gaan vertellen wat ze moeten doen. Ten gunste van zichzelf natuurlijk. Want wie is de begunstigde? Daar moet je dan vragen elke keer. Wie is de begunstigde? Wie profiteert hieraan met die wet? Heel vaak denken mensen van, oh, ik profiteer, ik kan geld mijn handje opsteken en regeringgeld vragen. En dan denk je, oh, ik profiteer ervan. Maar waar is het geld gekomen dan? Van het stelen. Daar is het geld gekomen. Ze hebben het geld gestolen van mensen. En door de Belastingdienst. Ga me niet vertellen dat dat geen stelen is. Hoe vaak moet je dit zeggen eigenlijk? Deze nepchristenen zullen degene zijn die aanstoot zullen nemen aan wat in deze serie wordt gezegd. Als je beledigd bent van wat ik nu zeg, dan ben je een nepchristen. En dan voel je je beledigd, ja. Maar als je dan niet, als je geen nepchristen bent, dan voel je je niet beledigd. Want dan begrijp je wat ik aan het zeggen ben. Dit zijn de mensen tegen wie ik deze serie ook aanricht. De mensen die het niet begrijpen. Als je geen echte christen bent in gedachte, spraak, emotie en actie, dat is een echte Christus. Een Christus is iemand die nu, in deze tijd, zijn gedrag aanpast. Naar een moreel persoon. Dan zul je hoogstwaarschijnlijk erg beledigd zijn door wat ik hier vandaag tegen ga zeggen. Als je een zogenaamde christen bent, die beledigd is door wat er in deze presentatie wordt onthuld, dan zul je hopelijk tegen die tijd dat je deze informatie hebt gehoord, de kennis hebben ontvangen en begrip die nodig is om jezelf af te stemmen op de ware en authentieke idealen en het gedrag van zijn en het ware Christusbewustzijn te belichamen. Dus het woord, by the way, van Christus betekent Christos. Ja? En Christos betekent eigenlijk de gezalfde. En een zalfje smeren, dat zeg je toch? Je gaat een beetje een zalfje smeren. Heeft te maken met olie. En zo zie je ook wanneer iemand gezalfd wordt. Daarom hebben ze de koning David gezalfd, daar hebben ze koning Salomo gezalfd. Mensen, het is een ritueel van Egypte. Gezalfde betekent klaarmaken voor een ambt. Dus dan geven ze olie op je hoofd, of whatever olie gedaan moet worden. Dan krijg je dan zeg maar je zalfje.
Het is iemand klaarmaken, bruikbaar maken voor een ambt. En het is een ritueel uit de oude Egypte. Ik studeer ook de cultuur van oude Egypte. Ja? En er waren 7 typen oliën. 7 typen oliën. Die men gebruikte om mensen te zalven. Die worden 7 heilige oliën genoemd. Zeg maar, als je dan praat over zeg maar, Egyptologen. Die noemen dat de 7 heilige oliën. En die hebben ze dan gevonden op basis van archeologische bewijzen. En op basis van de tempelinscripties en hieroglyphen. Ja? Op graafschilderijen. Op papyrus. Dit is in het Engels. Ja? Er zijn de 7 oliën, die worden gezamenlijk merhat genoemd. Merhat. Je had de Set Jeb, de Heknu, de Safet, de Nehnu, de Tuhat, de Hatat, Net Is, de Hatat, Net Tenu. Het zijn 7 oliën. Ja, ik weet het niet, mensen. Sorry hoor, maar... en ik ben niet eens begonnen. Dit is alleen maar een soort van start. Maar mensen houden zich zo vast aan hun geloof gewoon. Ja? Je hebt altijd gehoord wat je moet geloven, mensen. Maar wat als je de waarheid niet is wat je is verteld, maar wat je zelf ontdekt? Wat als de Bijbel geen boek is van antwoorden, maar een boek van vragen, bedoeld om iets verborgen in je te wakker te maken? Elke systeem die we nu hebben, religieus, politiek, sociaal, probeer je denken te vormen, mensen. Maar wie profiteert van wat je gelooft? Daar moet je vragen stellen. Wie profiteert? Dus de vraag, je moet je afvragen, voordat je iets gelooft, moet je zeggen, wie profiteert hiervan? Dat is het. Als je dit bullshit gelooft, wie profiteert hiervan? En als je dan stopt met vragen, is dit waar? Moet je dan vragen, wie heeft besloten dat dit waar is? Gewoon eventjes je perspectief anders maken. Gewoon anders dingen bekijken. En dan gaat de hele wereld voor je open. Je ego, dit is het probleem. Mensen, hun ego. Ego is in het algemeen niet iets slechts, mensen. Ego is daar om jou te vertellen bijvoorbeeld dat je honger hebt. Dat je je lichaam eten moet krijgen. Ja, ego is daar om jou tenminste te zeggen, je hebt een bepaalde principe. Je hebt een bepaalde identiteit ten opzichte van een ander. Maar we zijn allemaal één. Het is één van de natuurwetten. De eenheid van alles. Ja? Dus als je iets kapot maakt, maak je jezelf kapot. Als je de wereld kapot maakt, ben je jezelf aan het kapot maken. Want wie geeft ons voeding? Moeder Aarde. Moeder Aarde dood, iedereen dood. En Moeder Aarde heeft wat nodig? De zon. Daarom moet je de kind worden van de zon. Of van de zoon. Nog een ootje erbij. Maar de ego houdt vast aan geloven, overtuigingen. En die moeten we eerst los kunnen laten. Want anders kan ik dit serie niet met jullie doorgaan. Want als je dan zeg maar een open gedachtegang hebt. Wees vurig voor iets nieuws. Wat dacht je daarvan? Wees vurig om te groeien. Maar nee, we willen gewoon lekker ons leventjes blijven leiden. Ik en de rest maar stikken. Ja? Mensen in Oekraïne kunnen maar gewoon lekker stikken. Mensen in Gaza kunnen gewoon lekker stikken. We zijn christenen. Laten ze gewoon Gaza bombarderen, die Israëlieten. Want we zijn pro-Israël. Maar Israël is het volk van God. Volgens de Bijbel, die uit het optiek van Israël wordt verteld. Want dat is de Bijbel. De Bijbel is geschiedenis vanuit het optiek van Israël. Vanuit de optiek van de Joden. Het is niet vanuit het optiek van Nederlanders.
De Bijbel kan op meerdere niveaus worden geïnterpreteerd. Dus nu weet je al, het is iets die komt uit de Jodenhoekje. De hele Bijbel, ook het Nieuwe Testament. Ga niet vertellen dat geen Joden invloed heeft. Want dat is alleen maar de Joden geloofssysteem heeft die het Nieuwe Testament afgestoten. Maar de laatste dat ik daar heb gekeken, als we praten over de Jezus in de Bijbel, hij was Joods. Hij heet niet eens Jezus. Jezus is een Griekse naam. De naam was Yeshua. Of Yeshua. Hangt vanaf hoe je het wil uitspreken. Dus het zijn allemaal Joden. Het is allemaal uit het optiek van Jodendom. Dus het is niks van jullie. Je hebt gewoon geboren en ze hebben jou gewoon erin geïndoctrineerd. Dus wees een beetje open voor iets nieuws. Voor een andere kijk naar het leven, voor fuck's sake. De Bijbel kan op verschillende manieren worden geïnterpreteerd. Ja, zeg maar, en verschillende religieuze tradities eigenlijk leggen de nadruk op verschillende interpretatiemethoden. Dat is het probleem al. Dus als twee mensen over de Bijbel praten, welke interpretatiemethode gebruik je? Daar gaat het al mis. En het punt is ook, ze geven je iets en dan zit je te lullen over een fucking boek, terwijl je dan gewoon moet om je heen kijken wat er allemaal gewoon gebeuren is. Ik ga je nu 4 belangrijkste niveaus bespreken van de interpretatie. Isa. Ja, Isa, ja. Ik denk dat Isa zelfs Aramees is. Arameek. Nee, maar het is Yeshua, want in Hebreeuws heb je Yod He Vav He. En dan wat ze doen is, ze zetten dan de Shin tussen de Yod He. Dus het wordt Yod He Shin Vav He. Yeshua. Ja? Yeshua. En misschien zijn er sommige mensen die dat Isa noemen. Maar ik denk dat dat is sommige Semitische stammen die dat doen. Dat kan me voorstellen. Want de Griekse variant is ook Isus. Ja? Isus van Zeus. Jezus. Van Zeus. Zeus als de vader van alle goden in de Griekse mythologie. Ja? Dus, dus door de jaren heen zijn de uitspraken een beetje veranderd. Dus, maar je kan wel gelijk hebben. Ik heb Isa heb ik wel eerder gehoord trouwens. Dus ze waren die naam Isa aan het schreeuwen, ja. Ja. Maar ik ga zeg maar de 4 belangrijkste interpretatieniveaus ga ik dan hier bespreken. Ja. En die zijn vaak geassocieerd met traditionele christelijke en Joodse hermeneutiek. Dat is een mooi woord. Hermeneutiek. In het Engels hermeneutics. In het Nederlands hermeneutiek. En hermeneutiek betekent de manier waarop je de Bijbel interpreteert. Dat is het woord hermeneutiek. Waarom blijf ik die woord hermeneutiek noemen? Hermeneutiek. Toen ik het eerst de Bijbel ging bestuderen, hoorde ik elke keer hermeneutiek. In het Nederlands zeg je ook, het is hermetisch dicht. Ja, het komt vanuit dezelfde bron trouwens. Het is hermetisch dicht. We zeggen hermeneutiek. Je zegt, wat is dit verhaal van hermeneutiek? Begrijp het allemaal niet. Het woord hermeneutiek en hermetisch dicht, die komt uit de figuur van vroegere Egypte. En weet je hoe die heet? Het heet Thoth. Oh, maar Glenn, Thoth klinkt niet als hermeneutiek. I know. Maar Thoth wordt in Griekenland Hermes Trismegistus genoemd. Hermes Trismegistus wordt gezien als de brenger van de kennis van de natuurwetten.
je kan ook de natuurwetten, de wetten van God noemen. De echte wetten van God noemen. Ik vind het niet erg. Past bij de serie, de Bijbelse serie. Laten we het even de echte de wetten van God. Ja? Eerst gezegd, Hermes Trismegistus is gezegd dat hij die kennis heeft gebracht naar de wereld toe. Ja? Dus, en daar krijgen we de hermeneutiek vandaan. Dus van Hermes Trismegistus. Hermes Trismegistus is dood. En dood in de Egypte werd hij geen dood genoemd, werd hij Yehudi genoemd. Ja? Dus nu weet je dat. Maar deze interpretaties zijn dus de verschillende typen. Dat is je hermeneutische stijl. Ik moet het even zo zeggen, hermeneutische stijl. En Hermes Trismegistus was een mysticus. Was gezegd zelf dat hij dan waarschijnlijk ook de Jezusfiguur zou zijn geweest in zijn tijd. Ja? Maar goed. Ik ga jullie niet te veel daarover vertellen. Maar in ieder geval, ten meeste weet je, het is niet iets dat uit de lucht is komen vallen. En het is ook niet iets dat, zeg maar, hoe noem je dat? Dat de christenen hebben bedacht. Nog de Joden. Ja? Het komt helemaal terug, again, nogmaals, uit de tijden van Egypte. En ik zou bijna wedden dat het zelfs daarvoor dat we dat al hadden. Al deze verhalen, daarom zeg ik altijd, wanneer ik start, niks is nieuws onder de zon. Wij herontdekken. Wij als mensen. Omdat wij nog niet daar zijn gekomen. Omdat wij een maatschappij hebben van geloven. We geloven dat iemand zoals de president, premier, ons leven beter zullen maken en de nodige wetten zullen. We geloven in zo iemand. Ja? We geloven in een iemand of een heilige persoon of een heilige entiteit die mijn leven beter kan maken. We blijven maar geloven, maar we weten niks. We geloven alleen maar. En daarom is er een bommetje daar en een bommetje hier. En daarom wordt je leven steeds moeilijker en moeilijker. Dit is wat jij oost. Wat je hebt gezaaid, oost je. Dus de eerste interpretatie is letterlijk. Wat ze dan ook in het Hebreeuws noemen de peshat. Dat is de directe betekenis. Je moet gewoon lezen wat er staat. Letterlijk gewoon lezen wat er staat. Ja? Voorbeeld, wanneer de Bijbel zegt van, oh, Mozes leidde de Israëlieten uit Egypte. Dit is dat is gewoon wat het betekent. Het betekent, de kerel heeft ze uit Egypte geleid. Ja? Het houdt, zeg maar, dit niveau wordt heel vaak gebruikt ook om de historische context of historie uit te leggen. Heel vaak, historie wordt op basis van de Bijbelse verhalen, wordt die dan, zeg maar, samengesteld. Ja? Dan ga je zo direct, zeg maar, de hele tijdlijn laten zien. Welke koninkrijken die aanraakten, dus zeg maar de hele Bijbel. Maar in principe, wie gebruikt dit eigenlijk? De fundamentalisten, conservatieve evangelisten, historische wetenschappers, die gebruiken deze tijdlijn. En we weten niet eens dat die tijdlijnen al en al waar zijn zelfs. Ja? Laten we het even nog verder brengen. We weten niet eens dat de Israëlieten daadwerkelijk slaven waren van de Egyptenaren. Sterker nog, de Egyptische hiërogliefen, die vertellen iets anders. Hè? Ja? En daarom ben ik ook zo blij, want ik kan die dingen ook lezen. Gelukkig ook maar, want anders moet je er maar gewoon maar geloven wat mensen zeggen. En oké, ik ga niks zeggen, maar dit is geen antisemitische podcast ook. Ik ga je nu al vertellen. Maar het is wel belangrijk dat mensen de feiten weten, of tenminste ga het zelf voor jezelf zoeken. Want anders blijf je gewoon maar in je geloofssystemen rondslingeren en dan maar ja knikken met alles wat ze zeggen. En dan iedereen dan maar gewoon naar de moeren gaan. Want dat gaat gebeuren, hè. Als niemand niks zegt, ja, dan komen ze met een raket en dan bombarderen ze iedereen. En dan wil iedereen dan zeg maar zeggen, mag ik even iets zeggen? Dat is het al te laat. Bedim.
Iedereen dood. Nu is de tijd om je mond open te maken gewoon. En gewoon deze leugens aan de kant schuiven. En zeggen wat daadwerkelijk belangrijk is. Moraliteit. Ga maar niet vertellen dat Gaza bombarderen moreel is. Omdat er een groep mensen heeft gekozen. Die heeft gekozen en die hebben recht op. Ik ga je zo direct laten zien. Vandaag ga ik een paar dingen ook bespreken erover. Een paar dingen. Want ik laat het ook gewoon voor de boek zelf ook. Natuurlijk heb je dan de remis. Dat is dan de allegorische versie. Ja. Dat is een diepere symbolische betekenis achter de tekst. Dat veel kerkvaders gebruiken dit. Hè? De Origenes en Augustus die gebruiken. Moet ook wel. De kerkvaders die moeten ook wel dit. Want als Israël de verkorene is van God. Wat de fuck doen we met de andere 8 miljard mensen op aarde? Als alleen maar dat wolkje de verkorene volk is. Het volkje, die paar miljoenen daar. In het Midden-Oosten, die zijn de verkorenen. En wat de fuck doen we met de rest? Echt, zie je, ik weet niet waarom mensen dat mensen dit nog geloven, ook nog 2000 jaar later. Ik kan me niet eens voorstellen dat jaar 0 van Christus, dat ze dit soort troep al geloven. Ik denk dat die mensen daar in Egypte vele malen slimmer waren dan wij. En dan beschouwen we die mensen als domme koe. Maar misschien moeten we een klein beetje minder arrogant zijn en gewoon stilletje blijven. En denken van, hey, misschien zijn wij de fucking domme koe. En laat ons zeg maar hier en daar laten slingeren door allerlei soorten. En dan iedereen is nu zeg maar, die aanbidt Trump zelfs. Iedereen. Het is gewoon een oude slavenhandelaar hoor. Niks aan veranderd. Maar in ieder geval, deze allegorische zeg maar, manier van interpretatie wordt heel vaak door katholieke kerken gebruikt. En orthodoxe tradities. Ja, en ook door de middeleeuwse theologen en de Joodse Midrash. Nog zoiets, Joodse Midrash. Jezus Christus man. Oh mijn god. Het wordt gezien als een moreel, wordt op basis, zeg maar, ze proberen ook wat ze dan noemen de Dirash, dat is zeg maar de ethische en spirituele lessen eruit te trekken. Ja. Hoe moeten we leven op basis van deze tekst, bij wijze van spreken. Ja. Dus heel veel Bijbelverhalen bevatten morele teksten, morele lessen. Ja. Maar ik moet wel eerlijk zeggen dat het allemaal gebaseerd op de 10 geboden. En de 10 geboden is een verwaterde versie van de echte wetten van het universum. Ja? Want we praten hier over kosmische wetten. Die door het hele heelal gelden. En dat is iets dat we moeten gaan begrijpen nu. En dan gewoon in harmonie moeten mee gaan leven. Dat is het gewoon. En dat kan je gewoon wetenschappelijk kan je dat bewijzen. Je hoeft geen geloof voor te hebben. Je hoeft niks te geloven. De vierde manier is anagogisch, wat ze ook in het Hebreeuws sot noemen, is de mystieke versie daarvan. Dus mystici, gnostici en kabbalisten en apocalyptische geleerden die gebruiken dit vorm van interpretatie. Zo zie je ook sommige pastoren die gaan dan zeg maar in het Oude Testament gaan ze dan teksten zoeken om de einde der tijden van het Nieuwe Testament uit te leggen. Ja, zo gebeurt dit. Het hangt er vanaf welke positie je neemt, welke van deze interpretatie gedachtegangen zit die persoon op dat moment. Dus nogmaals, ik probeer jullie gewoon een objectieve kijk te geven op dit verhaal. Ja? Wat mij betreft kan de hele boek gewoon in een fucking prullenbak. En mensen moeten gewoon even leren naar natuurwetten beginnen te begrijpen. De wetten die inherent is in de natuur, wat jij dan noemt God. Ik zou hem geen God noemen trouwens. Want God is een woord die afgeleid is uit zelfs, ik word gemaakt uit het Duits. Ja, God, G-O-T-T. Ja,
En dat is niet een titel die je aan een hogere macht wil geven. Ja, die heb ik ook uitgelegd. De woordgebruik, onze taal, jongen, die zit vol met indoctrinerende termen. Dat weet ik niet eens. Zelfs in het Engels, als je zegt good morning. Morning is wanneer iemand dood is. En dan ga je elke ochtend iemand good morning. Mijn god, jongen. Daarom is onze taal ook helemaal verneukt. Onze taal, onze taal die we spreken, is helemaal verneukt. Wij in de Nederlandse taal, zeg maar, het meest alle scheldwoorden, de meeste scheldwoorden zijn gewoon ziektes. Maar niet vergeten, als je iemand anders ziekte toewijst, dan word je ook ziek. Dus ook goed kijken, oppassen. De andere interpretatiemethode zijn de midrash, daar heb ik net ook over gehad. De midrash is wat ze doen, even simpel uitgelegd, wat ze doen is gewoon even, ze hebben een tekst gelezen en dan gaan we gewoon extra tekst erbij toevoegen om nieuwe betekenis te genereren eigenlijk. Om nieuwe betekenis te ontdekken. Ja, want het moet een beetje corresponderen met, dit zijn mensen die, ze komen teksten tegen en het botst eigenlijk met de hedendaagse levencultuur, even zo zeggen. En dan gaan ze gewoon dingen bedenken om dat te corresponderen. Er moet iets zijn die veranderd is. Ja, het hele fucking leven is veranderd, kerel. Gooi die ding gewoon weg, man. En dan heb je dan de katholieken, die hebben dan zeg maar de sensus pleonor. Ja, dat is een diepere betekenis. Dit is nog erger. Een diepere betekenis, verborgen door God. Ja, want wij hebben natuurlijk de enige die dan contact hebben met God. En die pas volledig wordt onthuld in Christus of de latere, zeg maar, geschiedenis. Nou, heel veel succes ermee, man. Dus dat betekent, we gaan gewoon, naarmate we gaan we nieuwe teksten bedenken en gewoon de delen. En jij denkt dat dit alleen maar nu aan het gebeuren is. Dit is altijd aan het gebeuren. Dat is hoe wij onze teksten hebben gekregen. En je hebt dan de laatste die ik ga bespreken, is de tropologische interpretatie. Dus zeg maar het spirituele groei door het geschrift. Goed, we gaan nu even de tijdlijn bespreken. Ja, dat is correct. Met lichaamsdelen. Ja. Oké, we gaan eventjes de tijdlijn bespreken. Dus, en de tijdlijn eigenlijk, de boeken die ik later ook ga bespreken, gaat een beetje corresponderen met de tijdlijn zoals het is nu hier. Maar je kan het niet helemaal compleet krijgen, want sommige boeken die overbruggen, zeg maar, de events, zeg maar, de dingen die gebeurd zijn. Dus je moet het een beetje, maar dit is de tijdlijn eigenlijk. Ja? Hou dat een beetje in gedachten, zou ik zeggen. Hou dat in gedachten, want de boeken die corresponderen niet precies met de tijdlijn. Maar heel vaak kan een boek wel de gehele gebeurtenis bespreken. Maar soms gaat het boek over verschillende tijdsperken. Dus die praat een beetje over de tijdperk, ook misschien daarna. Ja? Maar we beginnen natuurlijk bij de schepping tot de aartswaarden. Dat is ongeveer 2000 jaar voor Christus. Ja, de schepping, dan praat je over de zonnebloed en dan praat je over de toren van Babel. Daarna ga je dit is de verhalen van de Bijbel. Dus het begint met de schepping, dan praat hij over de zonnevloed en dan praat hij over de toren van Babel. Oké? Daarna heb je de tijdperk van de aartsvaders. Ja, het verbond met Abraham, waar alle, zeg maar, grote religies die beweren, zeg maar, hun lessen en hun leringen van die aartsvaders te krijgen, van Abraham eigenlijk, van die aartsvader. Ja. En dan praat je over Isaac en Jacob. En Jacob is later ook Israël geworden. Dus Jacob, de figuur in de Bijbel die Jacob heette, die heeft daarna de naam Israël gekregen, waar de land ook daarnaartoe is
genoemd. Ja? Maar ik ga jou iets vertellen. Als je praat over Israël, Is van Isis, Ra van Ra en El. Israël. Ja, ik ga niks meer zeggen daarover, maar goed, alsjeblieft. En dan heb je dan de reis van Jozef. Ja, die heb je ook. Daarna gaan we naar de Exodus en de woestijn, omzwerving in de woestijn. Zeg maar, dan heb je de uittocht uit Egypte, de openbaring op de berg Sinaï, ja, waar Mozes de 10 geboden heeft gekregen. En natuurlijk de omzwerving in de woestijn. Oké? De uittocht uit Egypte, er zijn verschillende bronnen die dat ook in twijfel trekken trouwens. Ja? Dus de verhalen die je dan vindt hier in de Bijbel zijn niet conclusief. Dat is wat ik wil zeggen. We kunnen niet van uitgaan dat ze dan automatisch waar zijn. Omdat op het moment dat er niet een lichaam van, laat me het even voor de gemak noemen, een lichaam van wetenschappers over eens kunnen zijn over historie, dan is het nog steeds een een vraagteken. Ja? Dus, en ja, goed, dat is het enige wat ik ga over zijn. En dan heb je dan de verovering en de vestiging. Ja, dan heb je dan figuren zoals Joshua, ja, en Deborah en Simpson. De verovering van Canaan. Canaan noemen we het in het Nederlands. In het Hebreeuws Canaan. Periode van de rechters en het verhaal van Ruth. Die nemen plaats in die periode. Dat is ongeveer circa 1200 tot 1020 voor Christus. Oké? Oké. Het enige wat ik ga zeggen hier. De verovering en de vestiging. Sinds wanneer is verovering? Het zit in de Bijbel. Ze hebben het land veroverd. En sinds wanneer is verovering? Recht op hebben. Dus de boef heeft mijn televisie gestolen. 10.000 jaar later zegt hij van, omdat ik het 10.000 jaar later heb gestolen, heb ik nog steeds recht op. En de tijd bepaalt dus in dit geval dat de tijd die haalt de zonde weg. De tijd haalt de onterecht weg. Tijd haalt niks weg, mensen. De onterecht die is gedaan aan de eilanden, die zijn niet weg, hoor. Mensen lopen rond en zijn hartstikke gezellig en zo. Luister, als jij begrijpt, hè, de krachten van het universum, als je dat begrijpt, dan zou je nu in paniek fucking raken. Dan zou je als een besodemiete je gedrag aanpassen. Als een besodemiete. Maar omdat je gewoon in fucking illusies leeft, die elke dag doorheen en continu zeg maar gepropagandeerd wordt op de televisie, daarom gebeuren wat er gebeurt. Daarom gaan al je geliefdes dood. En vervolgens ga je zelf ook de pijp uit. En dan laat je gewoon zeg maar de regering en al deze mensen je geliefden allemaal vermoorden. Dat is wat gebeurt. Omdat je gewoon inactief bent. Je bent gewoon een fucking zombie. Wanneer je dan de zombie verhalen bekijkt, ze hebben het over jullie. Ze hebben het over de mensen die niet quote-unquote wakker zijn. En het heeft niks te maken met woke. Woke heeft niks te maken met LGBTQQQ. Dan kan je niet eens die fucking letters uitspreken, man. Heeft niks mee te maken. Wakker zijn betekent stoppen nou gewoon andere mensen jou te laten vertellen wat je moet doen. Dat is wakker zijn. Stoppen nou gewoon als een slaaf te handelen. Stoppen nou gewoon als een slaaf te zijn. En stoppen met de slaafmeester spelletje. Dat is wakker zijn. Zodat iedereen in echte vrijheid kan leven. Maar je gelooft niet dat het mogelijk is. Daarom, again, geloof. En dan praat je over de verovering. Verovering is stelen. Stelen kan nooit goed gepraat. Als je vandaag steelt, word je in de gevangenis gestopt. Dat mag wel.
Wanneer een Antilliaan gaat zitten stelen in Nederland, gooien ze zijn erf in de gevangenis. Maar wanneer je zeg maar, de eilanden hebt gestolen, wie gaat jou in de fucking gevangenis stoppen? De hele shitzooi moet in de gevangenis, man. De hele regering. De hele shitzooi moet daarin. Wat dacht je daarvan? Oh, we hebben veroverd. Laatst was ik in de vliegtuig, was een Nederlandse jongen. Rond de 20 schat ik hem. Ja? En dan praat hij al, zo zijn ze geïndoctrineerd, dan praat hij al over, het is de eigendom van Nederland. Oké, ten eerste, mensen, je kan niks eigenen, want als je doodgaat kan je niet meenemen. Dat is de eerste. Ten tweede, sorry. Hoe dan? Het zijn alleen maar zwarte mensen die daar wonen, hoor. Het is alleen maar dat Antillianen gewoon ongeïnformeerd zijn, gewoon. Ik stoor me gewoon mateloos. Daarom doe ik dit ook in het Nederlands. Misschien kan de Nederlanders beter begrijpen wat het allemaal inhoudt. Het heeft niks te maken met zwart en wit ook, trouwens. Het heeft te maken met... De meeste Nederlanders zijn niet slaven. Ja? Newsflash. Je bent een slaaf. Als jij onder de regering zit, dat is het om juist karma, is een bitch. Ga maar gewoon blijven ondersteunen die shit. Dan zal je zien hoe het als slaaf je gemaakt wordt. Je geld wordt van je gestolen, dat heet de belastingdienst. Ja? En dan gaan ze jouw geld gebruiken om de politie te betalen. Om jou, zeg maar, nog meer van slaaf te maken. Om je smoel dicht te houden die jij hebt voor betaald. Hoe dom kan je zijn gewoon? Hoe dom kan je zijn? Het Verenigde Koninkrijk, daarna is dan, zeg maar, Israël een koninkrijk geworden. Volgens de Bijbel. Ik ga je dat zo direct laten zien dat het allemaal in twijfel getrokken wordt, hoor. Hierin krijg je dan de figuren van Saul, David en de koningschap van, zeg maar, dan praten ze over de koningschap van Saul en de regering van David en de wijsheid van Salomo. Die wordt dan in die tijdperk besproken. Tussen 10.020 voor Christus naar 39 voor Christus. Ja? Dan praten we over de verdeeld koninkrijk, want er was een periode waar de koninkrijk eigenlijk zich verdeelde. Eigenlijk had je het over wat ze dan noemen de noorden van Israël en het zuiden van Israël. Dus die werd ook verdeeld. Ook trouwens, by the way, praten over dit, hè. Dit is ook trouwens dezelfde verhaal in Egypte geweest. Je had dan zeg maar de boven Egypte en onder Egypte. En wanneer je dan de hiërogliefen leest, praten ze over dit en dit en dit persoon die deel is van de koninklijk huis. Die is de regeerder van boven Egypte en beneden Egypte. Dit concepten komen uit Egypte. Al deze dingen. Israël is in de tijd verdeeld in het noorden en het zuiden. En lang vooral kort te maken, ik ga het meer wanneer we in die boeken komen, dan ga ik het meer erover hebben. Lang vooral kort te maken, het heeft te maken met de ene partij die begon, zeg maar, Yahweh niet aan te bidden. En de andere partij die aanbad Yahweh. Dus Jehovah. Wat ze dan ook Jehovah noemen. Ja? Dus de ene kant die was in het aanbidden van andere goden. Zogenaamd is Yahweh jaloers geworden. Ja, nog zoiets. Als je God bent van het hele fucking universum, waarom moet je jaloers worden? Waarom heb je dit soort rare dingen? Hoeft toch niet jaloers te worden? In ieder geval, de ene kant is gestopt ermee. En waardoor de ballingschap, dat heeft dan zeg maar de start gemaakt aan de ballingschap. Waardoor ze dan zeg maar Israël begonnen te veroveren. En de Israëlieten die moesten dan zeg maar je kan zeggen in ballingschap, of de koningen eigenlijk in ballingschap. Want de Israëlieten zelf, de normale mensen, die worden gewoon vermoord natuurlijk in zo'n oorlog. Ja? En zeg maar het koninklijk huis, dat is dan zeg maar de Babylonische verhaal. Hou er rekening mee dat de koninkrijk van David is 1000 jaar, dus het is noorden, als ik me niet vergis, is het noorden van Israël geweest.
dat was het huis van Juda. Want er waren 12 stammen van Israël. En elke stam, die werd dan verdeeld over het hele land. Die ze hebben veroverd. In opdracht van Yahweh. Ja. En die hebben dan, het zuiden, die zijn zogenaamd andere goden gingen aanbidden. Die werden als eerst veroverd door Babylon. Waar we dan de hedendaagse Babylon noemen. En het noordelijke gedeelte is dan in handen gebleven van het huis van Juda. Waar zogenaamd Jezus vandaan komt. Ja? Of de Messias daaruit moest komen. Ja, de Messias Nagid. Het is dan hoe ze dat in Hebreeuws uitspreken. Ja, en dus dan heb je dan daarna, wanneer het koninkrijk verdeeld is tussen het noord en zuid, krijg je dan de ballingschap. De eerste stukje, dus de zuiden die gaat eerst in ballingschap. Dan praten we over 585 tot 538 voor Christus. Dan praat je over de boeken van Daniel. Daniel die zit daarin. Ja, want wat ze doen is, wanneer je dan veroverd wordt, je koninkrijk wordt veroverd, ze vermoorden niet het koninklijk huis. Want ze beschouwen dat het koninklijk huis, de mensen in het koninklijk huis gestudeerd zijn. En omdat ze dan gestudeerd zijn, kan de nieuwe koning van het land die mensen gebruiken om administratieve dingen te doen in het land. Ik hoop dat dat een beetje zinnig is. Dat is wat ze doen. Dus daarom, Daniel was uit de familie, uit de koninklijke familie. Je kan het een soort van prins noemen, van tegenwoordig. Het was een soort prins. Ja, en dan heb je dan die prinsessen en die prinsen, die worden allemaal gebracht in het nieuwe koninklijk, in het veroverde, de partij die heeft veroverd, die komt dan die neemt ze tot gevangenis en dan moet hun dan voor het nieuwe koninkrijk werken. Daar gaat het om. En dan heb je dan figuren zoals Daniel en Ezekiel. En dan heb je ook natuurlijk profeten in die tijden. En ze hebben natuurlijk Jeruzalem en de tempel ook verwoest. De eerste tempel. Ja? Het leven in ballingschap natuurlijk. En dan heb je dan ook een beetje een apocalyptische visioenen in het boek van Daniel. Die ga ik ook zo erover hebben. Maar heel eventjes. Ja? En dan heb je dan de terugkeer van de tweede tempel. Het was een periode dat ze dan terug mogen gaan naar het land. Maar onder bewindvoering. Dus dat betekent dat volgens mij de Persische koning of Xerxes, die heeft het toegestaan. En daar heb je het verhaal van Esdra, Zerubabel en Nehemia. Die komen daarvoor terug. En dan heb je dan de herbouw van de tempel, de tweede tempel. Van wat ze dan noemen de tempel van Salomo, die is dan herbouwd. Nu zijn ze ook bezig met het herbouwen van de tempel trouwens. De derde, je kan het noemen de derde tempel. Want letterlijk zijn ze dan dit verhaal aan het... Ja, ik ga niks over vertellen, want dat gaat ook heel lang duren. Want er is al zoveel gaande met dit soort verhaal. Ja? Maar dan heb je dan de Hellenische invloed. Dat is eigenlijk in de periode van Griekenland. Onder de Griekse onderdrukking. Daar heeft de Maccabeus zit niet in de protestantse Bijbel. Maar het is hieruit dat we Hanukkah krijgen. Ja, het feest van de Joden. Het is door dit verhaal. Oké, het een soort van lichtfeest is het. Ja, dus daar hebben we praten we over Judas en Antiochus de vierde en de opstand van de Maccabeërs. Of de Maccabeese opstand. Daarna praten we over de Romeinse tijd. Dit is het meest dichtbijzijnde versie. Ja, waar het verhaal van Jezus dan natuurlijk heeft plaatsgenomen. En dan praat je over Johannes de Doper en Herodes en al deze figuren. Ja, en dan was Israël natuurlijk onder Romeinse bewind. Ja, en daarna heb je dan een periode van de vroege kerk, de vroege christelijke kerk, waar wij dan uiteindelijk onze geschriften vandaan hebben gekregen. Oké? Nou, niet helemaal waar ook, want die teksten los van elkaar, ja, los als losse boeken, die waren al in omgang.
Dus de bijeenkomst van de Council van Nicaea, wat heel veel mensen zeggen dat dat de Bijbel is niet helemaal waar. Daar hebben ze eigenlijk de aard van Jezus besproken. Dus is Jezus echt goddelijk of niet? Dat was eigenlijk de belangrijkste onderwerp in die council. Er waren andere consulen wel die er waren, die dan zeg maar de teksten en de boeken bij elkaar hebben gebracht. Onderwerp voor volgende week. Dan gaan we heel leuk erover hebben. En ik hoop dat jullie het ook leuk gaan vinden. Zo, dit is dan zeg maar de droom, ja, dat mag vergroot worden. Ja, mag vergroot worden. De vergroten van de sheet. Ja, dankjewel. Dus de hele tijdlijn die ik net heb besproken, die neemt plaats eigenlijk binnen 5 koninkrijken. De Egyptische koninkrijk. Dus wanneer de Bijbel praat, dan is hij dan zeg maar aan het praten in een periode van 5 koninkrijken. Ongeveer 5000 jaar. Dus je kan hem per gemiddeld zeggen dat een koninkrijk ongeveer 1000 jaar duurt. Oké? Dus dan heb je dan ongeveer. Hè? Dus het is niet 1 op 1 natuurlijk, maar ongeveer. Dus als je dat zeg maar verdeelt in 5. 5000 jaar gedeeld door 5, dan krijg je ongeveer 1000 jaar per koninkrijk. Dus dan heb je dan de Egyptische, de Babyloniërs, de Mede en Persen. De Grieken, wat ik dan noem de Romeinen 1, dat is dan de periode van Jezus. En de periode van de vroege kerk. En dan wat ik nu noem dan de Romeinen 2, dat is eigenlijk nu. Mensen zeggen, wat? Hoezo dan nu? Ja, we wonen nog steeds in het Romeinse tijdperk, mensen. En we hebben nog steeds Romeinse dingen die we doen. Daar komen die terminologieën van de regeringen vandaan. Van gouverneurs en weet ik veel, raad, huppel de pup en al die dingen. Komen uit het Romeinse tijdperk. En ook de regeringsstructuren, de structuren hoe wij dan zeg maar de dingen beheren en regeren. Niks is veranderd hoor. Jij denkt dat het veranderd is, maar niks is veranderd. Alles is precies hetzelfde gebleven. Matrix is gewoon herstart. Heel snel gaan we doorheen. Ik heb de tijdlijn, dit is nog steeds de tijdlijn, maar nu ga ik het een beetje inzoomen. Ja? Dus we gaan, zeg maar, de schepping wordt dan in Genesis gesproken. Ja? En dan praat je natuurlijk over de tuin van Eden, de zondevloed, de toren van Babel. De toren van Babel ging over het verhaal van het verstrooien van de taal. Ja? Heel belangrijk. Taal is heel belangrijk. In mijn serie over de tarot praat ik hierover, over het belang van taal. Wat komt er hierna dan? Dat is een goede vraag, Ivanisha. Als je mij vraagt, als wij niet veranderen, als wij niet morele mensen worden, dan wordt het wordt verwoesting. Klaar. Het universum die heeft een periode van. Dat is ook een wet, hè, de wet van cyclus. Ja, het bestaat, want daar halen we, ook al is zeg maar onze kalender, ook onze weken gemaakt door mensen, ja, maar het volgt een kosmische orde. Daarom hebben we die nummers, die 7 dagen, omdat het een kosmische orde volgt. Ja, en om ons leven zoveel mogelijk te harmoniseren met die kosmische orde, hebben ze dan de kalender aangepast naar wat het is. Ja? Dus dan heb je dan die 7 dagen. Ja? En dan komt het weer een cyclus. Dus we beginnen zondag, maandag, dinsdag, woensdag, donderdag en zaterdag. En zondag is weer de eerste dag. Het is een cyclus. Want dan ben je op dezelfde punt, dezelfde plek. Nou. Je hebt dat in het kleine, maar je hebt dat ook in maanden. Een maand is ook een cyclus van een maand. Van een maan, zeg maar. Dan heb je dat ook met een jaar. Een jaar is ook een cyclus rondom de zon.
Ja? Daarom zeggen ze ook in alle esoterische tradities, je moet de zon volgen. De zon, de zon, de zon. De zon is het cadeau van God. De Johannes-tekst. God heeft de wereld zoveel lief dat hij zijn eigen zon, cadeau heeft gegeven. Ja, dat is het. Het is gewoon de letterlijke zon. Zonder de zon zijn we dood. Dat is de zon die opstaat elke ochtend met zijn kroon. Ja, als je de zon in de horizon ziet, dan zie je dan die kroon achter in de horizon. Dan zie je de kroon van de zon. Het is gewoon de zon. Daarom waren de Egyptenaren zonneaanbidders. En daarom zijn de christenen ook zonneaanbidders. Daarom word je dan op... Wanneer moet je naar de kerk? Wanneer moet je naar de kerk? Op zondag. De dag van de zon. Oh God. Oh God. Oh boy. Niet leuk natuurlijk om dit soort dingen te horen, hè? Daarom zeg ik, wees open. We hadden het gewoon over de aartsvader, dit is het tweede gedeelte. Dus de aartsvaders die waren Abraham, Isaac en Jacob. En Jozef. Ja, Jozef was eigenlijk de dertiende zoontje. Die dan zeg maar het hele verhaal van de stammen van Israël. Luister, de stammen van Israël zijn ook, die zijn, ik wil niet voorbarig zijn, maar 12 stammen. 12 discipelen. 12 maanden. 12 zodiac. Zeg niks, hè? Toevallig, hè? Wat denk je, dat Jezus LGBTQ was, dat hij 12 mannen moet hebben en die hem, zeg maar, overal naartoe moet gaan? Als ik Jezus was toen de tijd, dan had ik toch fucking vrouwen meegenomen? Maar allemaal mannen. En nu hebben dan, zeg maar, en dan nu heb je dan de gelovige LGBTQ bullshit. Die heeft nu een reden om te zeggen van, Jezus was gay. Oh mijn god. Oh mijn god. Hoe ver gaan we nou? Hoe meer naar de ondergrond moeten we gaan, mensen? Jezus Christus, man. Jezus. Oh mijn god. Dus dan hadden we natuurlijk de reis van Jozef, slavernij en leiderschap in Egypte. Nou, de slavernij van de Joden in Egypte is ook in twijfel getrokken trouwens. Door archeologische bewijzen. Dus daar gaan we ook erover hebben. Maar ik noem het alleen maar zodat je het weet. Ja? Ik ga niet zeggen dat dit waar is, niet waar. De natuurwetten. Luister, dingen die duizenden jaren geleden zijn gebeurd, hè. Laat het eventjes heel duidelijk met iedereen zijn. Dingen die duizenden fucking jaren zijn gebeurd. We moeten bewijzen van die dingen kunnen krijgen. Het zij door archeologische bewijs of het zij door enige vorm dan ook. En het is gewoon verdomd moeilijk om dat te doen. Want alles is verwoest. Historie is herschreven door beïnvloedbare mensen. Dus hoe krijg je die dingen voor elkaar? Je kan het niet zomaar krijgen, jongen. Maar weet je wat wel als een ik ga dit woord gebruiken. Weet je wat wel hermetisch dicht is? De natuurwetten. Want die kan je vandaag meemaken. Je kan het vandaag ervaren. En daar gaat het om. Het heeft niks met geloof te maken. Sterker nog, in de oude Egypte geloof werd gezien als een secundaire vorm om iemand moreel te krijgen. De primaire vorm om iemand moreel te krijgen is weten. Dus ze noemen dat de pad. In de tradities van nu noemen ze dat de pad van de vader of de pad van de moeder. Of de rechterpad of de linkerpad. Vandaar in regeringen links en rechts. Mensen die rechtsdenkend zijn moederlijke mensen. Zijn mensen die socialisten zijn. En mensen die linksdenkend zijn, die gaan voor de linkerpartijen. En die zijn vaderfiguren. Geen van beide, allebei zijn uit balans. Je moet een vader en de moeder hebben. En dan, ik weet dat er zijn sommige zogenaamde slimmer die denken, oh, zie je, ik heb een gezicht
Daarom moet je een partij hebben die allebei een beetje heeft. Nee, want het hele concept van regering en religie is uitgekomen uit slavernij, mensen. Het is een slavenconstructie. Het is een constructie van slaven voor slaven. De enige manier om geen slaaf te zijn, doet er niet mee aan. Het gaat niet mee instemmen. Het is gewoon nee zeggen tegen het systeem. Die steeds, nu is Elon Musk de rechterhand van Trump. What the fuck denk je dat gaat gebeuren? Denk je echt dat ze ons met rust gaan laten? Ze gaan technologie gebruiken om ons nog meer tot slaaf te maken. En ik weet dat in Nederland zit te popelen op die technologie. Popelen op die technologie. Ze gebruiken alle gedeelten. Dat je dan zeg maar je nummers kan pakken en dit gaat doen en dan word je tot slaaf gemaakt. Boetes op boetes en dan word je meer. De juk wordt alleen maar zwaar en zwaar en zwaar en zwaar. Ja? En dan voordat je het weet ben je gewoon dood. En dan zeg je van ja, het kan me niks schelen zolang ik geld heb. Ja, die gaan ze ook weghalen van je, don't worry. Daar zijn ze ook mee bezig. Trump is al bezig met cryptocurrency en al die dingen die gegeven is, zodat wij vrij kunnen zijn, is gegeven. En wat hebben we gedaan? We hebben gekoppeld aan de fucking euro en dollar. Oh, laten we eventjes gaan spelen daarmee. Ongelooflijk gewoon. Ongelooflijk. Maar dan praat je natuurlijk over de Exodus. Daar ga ik niet over. Wanneer we dan daar zijn, dan gaan we het meer over hebben, mensen. Gaan we het over Exodus, we hebben het over de verovering en vestiging, hebben we ook al over gehad. De verovering en vestiging. Boef is een boef en klaar. Als je steelt, steel je. Als je medeplichtig wil zijn, wees dan pro de fucking oorlog, wat zou ik zeggen. Dan ben je medeplichtig. En dan zal je zien hoe gelukkig je zal zijn in je leven. Sarcastisch bedoeld natuurlijk. Hier hebben we zeg maar de Verenigde Koninkrijk, waar je dan praat je over de eerste 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Koningen. En de eerste hoofdstukken daarvan en 1 Kronieken. Daar hebben we natuurlijk over de koningen van Israël. Israël had. Als jij dit verhaal op zijn mysticus, of je kan zeggen ook zelfs op zijn allegorisch begrijpt. De Israëlieten waren vrij van slavernij. Ja. Dus al die jaren hadden ze nog steeds slavernij. 5000 jaar verder. We zijn nog geen dubbeltje vooruit gegaan. Geen dubbeltje. We aanbidden slavernij alsof ons leven vanaf afhangt. Nog steeds niks veranderd aan de mensheid. Ja? En dan vragen ze aan mij, waarom ben je zo boos, Glenn? Waarom ben je zo boos? Omdat je een slavenhandelaar bent. En je ondersteunt slavenhandel in alles wat je doet. 5000 jaar geleden waren ze slaven. Ze zijn vrijgekomen door deze een of andere Yahweh. Hebben we ook over wie deze Yahweh figuur is. Gaan we ook erover praten. Yahweh heeft ze eruit uit de woestijn gebracht. Hun hebben dan zeg maar. Vervolgens komen ze dan zeg maar in het land. Hebben ze dan veroverd, gestolen dus. En dan vervolgens, wat er gebeurd is, gaan ze Yahweh vragen voor een koning. Ja, gaan ze God vragen, kan je alsjeblieft een slavenhandelaar boven mijn kop zetten, zodat hij mij kan vertellen wat ik moet doen. In plaats van, kan je me leren moreel worden, zodat ik weet hoe ik moet handelen en voor mezelf kan fucking zorgen. Maar dat doen we niet. Want oh weet dat we dan zeg maar onszelf moeten ontwikkelen. Oh weet dat we onszelf moeten ontwikkelen. Want het is allemaal zo zwaar, Glenn. We liever gewoon een kippetje eten en voor Netflix zitten kijken. Dat is wat ik wil. Even 2 seconden voor mezelf, voor mijn eigen groei. Nou, dat doen we, daar hou ik niet van. Ja, hoezo groei? Wat is dat? Leven is al zwaar. Ja, het is zwaar omdat je hebt mede mogelijk gemaakt dat het een puinhoop en een hel geworden is. Waardoor je dan, ochtend moet opstaan om fucking 6 uur.
En ja, om 6 uur terugkomen, dan ben je moe. Ja, dat begrijp ik. Maar nu moet je dus erheen bijten. Want anders komen we nooit meer eruit. Nooit. 0 kansen. Want je hebt niet eens de kennis daarvoor. 0 kansen gewoon. Dus dat is dan het koningschap van Saul. En dan heb je dan de wijsheid van Salomo en de regering van David. Dat is David. David is doodgegaan en is de kinderen van David. Oh mijn god. Oh mijn god. Die hebben een puinhoop gemaakt van het hele koninkrijk daar. In ieder geval, die dingen zijn helemaal uit elkaar uit gegaan. Ja, en in ieder geval, de koninkrijk is gesplitst, mensen. Profetische waarschuwingen, zeg maar, er waren heel veel profeten die kwamen natuurlijk en die gingen natuurlijk het land waarschuwen. Alsjeblieft moreel worden, alsjeblieft moreel worden. Ja, goed, met een koning is, hoe ver van moraliteit, van immoraliteit is dat? Als je dan koningen hebt en regeringen en religie en al die dingen. Dat zijn allemaal immorele constructies, mensen. I'm sorry. I'm sorry. Ik weet dat je niet begrijpt. Wat moet ik dan doen dan als ik niet een regering heb? Wat moet ik dan doen dan als ik geen... Omdat je gewoon nog steeds de kennis niet hebt. 100 jaar geleden hadden ze de kennis ook niet om mobiele telefoons te maken. Ja? En dan als je dan 100 jaar geleden hebt gezegd tegen de mensen, luister, we kunnen een mobiele telefoon maken om met afstand kunnen praten met elkaar, dan zou je mij voor gek hebben verklaard. Zoals nu ook waarschijnlijk heel veel mensen mij voor gek hebben verklaard. Kijk, schelen? Nee hoor, kan me niks schelen. Kan me niks schelen. Ja? Want waar we naartoe moeten gaan is, die dingen moeten gewoon weg. Daar moeten we naartoe gaan. En de enige manier waar we naartoe moeten gaan is iedereen moreel krijgen. En de enige manier om mensen moreel te krijgen en hen op te voeden. In moraliteit. Je moet je kinderen opvoeden in moraliteit. Nu doen we niet eens ons best. Niks wordt er gedaan. Ik ken letterlijk 70 mensen die in de 8 miljard mensen, ken ik persoonlijk 70 die dit doen. Die de kennis verspreidt van moraliteit. 8 miljard mensen. En dan praat je over, en dan Ivanice die zegt, wat gebeurt er dan na Rome 2? Verwoesting. Cyclus voorbij. We zijn niet veranderd. Wat denk je dat de zondevloed was dan? Wat denken mensen wat de fucking zondevloed was dan? Niet dat mensen niet aan Yahweh. Fuck Yahweh, man. Heeft niks te maken met Yahweh. Ik ga je vertellen wie Yahweh is, dan wil je niet eens naar de kerk gaan de volgende keer. Dit is de Babylonische ballingschap. Daar heb ik ook over gehad. De Babylonische ballingschap hierna. En daarna kregen we dan zeg maar de terugkeer. De Israëlieten mogen dan terugkeren naar hun land. Dan krijgen ze dan natuurlijk... maar ze zijn nog slaven hoor. Maar ze krijgen dan zeg maar toestemming om hun tempel weer te herbouwen. Van Cyrus en Xerxes. Die waren van de Mede-Persische koninkrijk. En ze mogen teruggaan en ze mogen de tempel herbouwen. Want de tempel natuurlijk is helemaal kapot. En nu zijn ze weer de tempel aan het herbouwen. En die was ook weer kapot gemaakt. Ja. En er was natuurlijk een hele sociale religieuze hervorming plaatsgevonden in Israël. Ja. En dan hebben we de Hellenistische invloed en de Maccabeese opstand. Dit is niet in de protestantse kerk of geschriften, maar het verhaal is wel in de katholieke geschriften. Dus ik heb besloten om het toch erin te krijgen. Want het heeft wel als we dan de historie moeten gaan vertrouwen van de Bijbel, heeft het wel een historische impact met bijvoorbeeld wat ik net zei van Hanukkah. En die komt uit dit opstand. Dus je moet het een beetje zien dan dat de Joden die werden continu weer tot slaven behouden. Volgens het verhaal van de Bijbel, geschreven door Joden. Ja? Volgens hun eigen geschriften, hun eigen dingen. Hebben ze dit geschreven dat hun slaven waren. De Egyptenaren hebben een ander verhaal over deze Joden. Daarom moet je van beide kanten horen. Je moet horen van de Joodse kant en je moet horen van de Egyptische kant.
Want als we praten over bijvoorbeeld even geef een voorbeeld. Hè. Als we praten over bijvoorbeeld David en Salomo en het hele bestaan zelf, of het verhaal van de Bijbel zelf. Ik raad iedereen aan om Israël Finkelstein, zijn boek, The Bible Unearthed, of David en Salomo, te lezen. Gewoon eventjes. Gewoon eventjes lezen. Die heb ik als cadeau gekregen jaren geleden. Ja? The Bible Unearthed. Oké, om dit in perspectief te brengen. Israël Finkelstein. Je hoort het naam al? Israël Finkelstein is een Joodse man. Hij is een archeoloog. Hij heeft in zijn eigen land, Israël dus, onderzoeken gaan doen. Hij werkt, volgens mij tot de dag van vandaag, op de Universiteit van Tel Aviv. Oké? Hij is een archeoloog. En hij zocht de archeologische bewijzen voor de verhalen in de Bijbel. En in zijn boek, The Bible Unearthed, heeft hij de historische nauwkeurigheid van de Bijbel betwist. Ja? En hij heeft gezegd, deze dingen zijn niet zo ver geleden gebeurd, man. Dit is iets dat samen is gesteld in de 7e eeuw voor Christus. Voor politieke redenen. En nu begrijp je ook waarom ze de dag van vandaag religie en politiek uit elkaar scheiden. Want die waren samen vroeger, ja. Is dat de islamitische wereld weer gaan herintroduceren. Hou op zeg. We hebben hier een slavenhandelaar en dan moeten we dan nu een Arabische slavenhandelaar hebben. Oh mijn god. Het is allemaal slavensystemen, mensen. Maakt niet uit welke religie het is. Als een religie niet dient voor het verbeteren van jouw gedachtegang en jou een morele mens krijgt, dan heeft religie geen toegevoegde waarde in je leven. Dan kan je die net zo goed in de fucking prullenbak gooien. Want geloven in elke entiteit dan ook heeft gewoon geen zin. En deze Israël Finkelstein, die heeft archeologie geen conclusieve archeologische bewijzen gekregen van al deze verhalen in de Bijbel. En over al deze aartsvaders. Deze aartsvaders, waar komen die vandaan? Abraham, Isaac, Jacob, al die dingen. Niks gevonden daarvoor. Niks gevonden over Salomo en David, ook niet. Salomo en David, volgens Israël Finkelstein, waren gewoon gangsters, lokale stamhoofden. Ja, die gingen herrieschoppen bij andere stammen. En hun verhalen die werden dan zeg maar opgeblazen. Ik denk dat is een grote koninkrijk. Maar gewoon gangsters. In een wijk. Oh mijn god. Maar natuurlijk is Glenn, die weet niet waarover hij het heeft natuurlijk. Hè? Glenn weet niet waarover hij het heeft. God bestaat echt. Ik heb hoe noem je dat? Hoe kan je dan zeg maar al die mooie dingen in de kerk uitleggen dan? Oh mijn god. Oh mijn god. In ieder geval, Hanukkah is in principe, dit Maccabeense zeg maar, opstand heeft veroorzaakt dat ze dan tot de dag van vandaag Hanukkah vieren. En het is een, zeg maar, het is een Joodse lichtfeest, noemen ze dat. Het is een Joodse lichtfeest. En het hele verhaal, die gaat ook dat, te herinneren dan, zeg maar, aan het wonder, dat een kleine hoeveelheid olie, van gezalving, olie, een kleine hoeveelheid olie, 8 dagen lang de menorah liet branden. Daar gaat het feest over. Dat is een beetje de herinnering van dit. Dat is een lichtfeest. Ja? Een menorah is een 7-armige kandelaar. Ik weet niet dat jullie ermee bekend zijn met de Joodse tradities een beetje. Ik heb een beetje Hebreeuws ook geleerd trouwens. Dus de Joodse tradities
Ze hebben een aantal best wel interessante tradities. Om de Bijbel te begrijpen zou ik zeggen, we gaan gewoon bestuderen. Maar dat zijn 7 armige kandelaren. Dat zijn de 7 engelen, kan je zeggen. Of archengelen. Dat zijn de 7 chakras. Dat zijn de 7 dagen van de week. Ik weet niet, man. Ik weet niet hoeveel ik moet zeggen. Hoeveel ik moet praten hier. Want hoeveel bewijzen moeten mensen nog hebben? We hebben natuurlijk de Romeinse tijdperk van Jezus. Waar het verhaal, waar iedereen zo op hamert, afspeelde. Ja. Was er een echte Jezus die rondliep? Waarschijnlijk. Zijn er echte Jezusen die nu rondlopen? Ja, ze noemen ze Jesus en Maria in Mexico. In Mexico, heel veel Jesus die rondloopt. Ja, dus hoogwaarschijnlijk was er die tijdperk niet alleen maar 1 Jesus die rondloopt. Verschillende Jezuses die rondlopen. Ja, en had die Jesus wonderen gedaan? Gaan we het erover hebben, mensen. Gaan we het erover hebben. Ik ga het niet verklappen. Gaan we het erover hebben. Maar zoals er heel veel Jezuses en Maria's die nu rondlopen in Mexico, in Zuid-Amerika, kan me voorstellen dat er toen de tijd ook heel veel van die figuren rondliepen. En dan kan je me zeggen van ja, het waren ooggetuigen. Nou, we hebben alleen maar 4. Alleen maar 4 ooggetuigen. Nou, sorry hoor, als er een figuur uit de dood is gekomen. Nu. Als ik nu dood ga. En 3 dagen later kom ik uit die slapplekje van me. Ja? Ga je mij vertellen dat ik zou viral gaan? Viral. Dan zou het niet alleen maar 4 ooggetuigen zijn. Dan zou het duizenden ooggetuigen zijn. En dan daarnaast zou de social media vol zijn van Glenn is opgestaan. Opgestaan. Maar alleen maar 4 hoor. Alleen maar 4. En dan benoemen ze nog 2 of 3 andere mensen die in de geschiedenis over de Christus heeft genoemd. Niet eens Jezus Christus, gewoon Christus. En ik weet 100% zeker dat ze hebben over de Christuswording. Dat jij Christus moet zijn. Maar goed, laten we dan het verhaal laten we dat Bijbel zeg maar de voordeel van de twijfel geven. Laten we zeggen dat die figuur heeft geleefd. Maakt het uit voor nu. Maakt voor mij niks uit hoor. En ga je ook de logica, in mijn latere podcast ga ik ook een bepaalde logica structuren aan jullie uitleggen. En dan ga je me vertellen dat dit allemaal logisch klinkt überhaupt. Oh mijn god. Maar goed, de Romeinen hebben natuurlijk de hele verhaal bezet genomen. Niet vergeten, de Romeinen waren heel trots in dingen overnemen met geweld. Met geweld. En dan, dit is de reden waarom ik zeg dat we nog steeds in de Romeinse tijd leven. Want de Romeinen hadden dat. Ze houden van om voor overheen te gaan. En hoe doen ze dat? Ze gaan er naartoe en ze maken dingen kapot. Heb je Gaza de afgelopen tijden gezien? Heb je Oekraïne de afgelopen tijden gezien? Ja, ze verwoesten alles. Dat is, en ze namen trots daarin. Hoe immoreel kan je zijn? En wie doet dat? Immorele soldaten, immorele politiemensen. Mensen, als je een politiepersoon bent en als je een militair persoon bent en je luistert naar dit, als een besodemiete weggaan van je ambt, ga iets anders zoeken. Het is per definitie immoreel om orders te volgen. Dat betekent uitschakelen van mijn hoofd en gewoon doen wat gezegd wordt van het boven. En als jij niet doet wat ze zeggen daarboven, op een gegeven moment ga je toch je baan verliezen. Ja? Want als jij in de militaire dienst zit en ze zeggen tegen jou, ga met de NATO, of ga met de NAVO, of ga naar Oekraïne, of ga naar dingense, en dan moet je dan schieten. What the fuck denk je dat je moet doen? Je moet schieten. En als je niet schiet, dan kom je terug, dan ben je je baan kwijt, toch? Dan is het goed nu gewoon ontslag nemen, toch? En dan schiet je, omdat je een domme lul bent.
En dan kom je terug met trauma. En dan moet iedereen, zeg maar, hoe noem je dat? Medelijden met je hebben. Ja, omdat je deelneemt aan een satanische cult. Dat zijn regeringen, satanische culten. En dan heb je natuurlijk de vroegere christenen. De vroegere christen. Hier is eigenlijk het verhaal van Paulus en Petrus en Johannes en Jacobus en al deze figuren die dan, zeg maar, besproken worden in de brieven die we dan later krijgen in het Nieuwe Testament. Voordat we dan, zeg maar, de openbaring, de apocalyptische verhalen, zeg maar, krijgen. Ja. Dit is de tijdlijn, mensen. Ik heb lekker mijn tijd genomen. We hebben, en dit ga ik heel snel bespreken, want dit is echt, dit gaan we volgende week verder op in. Ja? Dus de protestantse Bijbel heeft 66 boeken. Meer dan 40 auteurs. Als ik me niet vergis, tussen de 40 en 60 auteurs, hangt er vanaf aan wie je gehoor geeft. Maar er zijn 66 boeken, desalniettemin. En je hebt dan de Pentateuch, dat zijn de 5 eerste boeken van het Oude Testament. Dat ook wel de Tanakh wordt genoemd in Hebreeuws. Die krijg je ook zo direct. En je hebt de historische teksten. Dat praat je over Joshua, Rechters, Ruth, Samuel, Koningen, Kronieken, Ezra, Nehemia en Esther. En Esther heeft extra teksten in de katholieke Bijbel. Ja? Dus de protestantse Bijbel heeft het allemaal eruit gehaald. Dat is dan, zeg maar, door de gereformeerde beweging. Je hebt natuurlijk de boeken van wijsheid. Job, Psalm, Spreuken, Prediker en Hooglied. En dan heb je natuurlijk de profeten, de grote en kleine profeten. En dan heb je dan het Nieuwe Testament. Die heb je ook de eerste 5 evangeliërs. En het is niet voor niks 5 mensen. Als je met tarotlessen hebt gevolgd, dan begrijp je ook wel, dat zijn mysticus, occultisten die dit soort dingen hebben gemaakt. En daarom is het op deze manier gerangschikt. Daarom zijn ze op deze manier geassembleerd. Dus je hebt de vijf wat ze dan noemen de evangeliërs. Dus de 4 eerste boeken die praat over het leven van Jezus. En de laatste boek praat over de apostelen. En dan heb je dan, zeg maar, al die andere boeken. Die zijn eigenlijk niet eens boeken. Die zijn brieven. Ja, en dan heb je dan de openbaring. Die zogenaamd heeft Johannes gekregen. Oké. Dan hebben we de katholieke Bijbel 73. En dan komen we dan, zeg maar, hetzelfde, min of meer hetzelfde, maar ze hebben natuurlijk de extra teksten. Ze hebben Judith, Tobit, in de historische gedeelte. Dan hebben ze Judith, Tobit. Dan hebben ze dan de extra teksten van Esther. Dan heb je de eerste Maccabeeën en de tweede Maccabeeën. Je hebt ook 3 en 4 Maccabeeën. Die zijn niet in de katholieke Bijbel zelf, maar ze zijn wel in orthodoxe katholieke Bijbels. Die heb je eruit gelaten. Ja? En dan heb je wijsheid. En dan heb je dan wijsheid van Salomo. Die zit niet in de protestantse Bijbel. Zit er niet in. En Jezus, de zoon van Zirach, is dan Jezus, zoon van Zirach. Wat ze ook noemen dan de Ecclesiastes. Oké? Dan heb je ook de grote profeten, kleine profeten. Ja, daar hebben ze dan in de grote profeten Baruch. En de kleine profeten is vrijwel identiek dan de protestantse Bijbel. Je hebt ook extra teksten van Daniel, het boek van Daniel, in de katholieke Bijbel. Ja? Maar ik wil alleen maar dat je begrijpt dit. De grote profeten en de kleine profeten, deze verdeling heeft de Joodse Bijbel ook. Oké? En dat heeft niks te maken van dat de profeet groter is en de andere profeten kleiner zijn. Het is hetzelfde idee van de tarot, grote arcana en kleine arcana. Hetzelfde idee. Hetzelfde concept tenminste. Ja? Dus we gaan dieper hierin en we gaan erover hebben. Jullie hebben het gevraagd, ik ga dat doen. Dat is geen probleem. Ja? En het Nieuwe Testament is, die zit ook, hebben ook een paar. Volgens mij is het Titus. Even kijken, Titus, hebben we Titus in die andere? Nee, Titus is bij protestantse Bijbel en bij katholieke Bijbel. Nee, de katholieke Bijbel, hierbij is het klaar. Dus als je een katholieke Bijbel hebt,
Dan krijg je de Baruch en Tobit en al die dingen. Dan weet je dat je een katholieke Bijbel in handen hebt. En dan heb je natuurlijk als laatste de Joodse Tanakh. Met de Torah. En we hadden het over Tarot. Dat is dan de omgekeerde van Torah. Ja. Dus dan is dit, de Torah is dan de eerste 5 boeken, wat we dan noemen het Pentateuch. Pentateuch is een Griekse bewoording van de 5 eerste boeken. Penta is 5. Ja. En dan heb je dan Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri en Deuteronomie. Dat is Torah. Ja. En dan heb je dan Nevi'im, dat zijn de profeten. Ja. Dan heb je dan wat ze dan noemen. Hun noemen het de eerdere profeten en de latere profeten. Grote arcana en de kleine arcana. De grote profeten en de kleine profeten, hetzelfde idee. Ja? Dan heb je dan de 12 kleine profeten en de poëzie. Zo verdelen ze het. En de ketuvim, dat zijn de geschriften, de 5 rollen. Hoogliederen, Ruth, Klaagliederen, Prediker en Esther. En historie, de Daniel, Ezra en Nehemia. Zo, er zijn alleen maar 24 boeken. Dus vanuit de 66 boeken, de Joden hebben alleen maar 24 ervan. Dus hun zien het verhaal niet zoals wij het zien. Ja? Dus elke Jood die zegt tegen jou van, want laatst was ook de president van Israël gekomen op televisie. Ja, we zijn blij met de Joden. Natuurlijk zijn ze blij met de christenen. Omdat de christenen zeg maar hun oorlog niet alleen maar sponsoren, maar de oorlog ook gewoon ondersteunen. Oké, mensen, voor volgende week. Voor volgende week gaan we aflevering 1 starten. We hebben 12 afleveringen te gaan nog. Ik hoop dat het niet 2 uur gaat worden, maar gewoon lekker een uurtje. Ik ga dat proberen. Ja, maar we gaan aflevering 1 Genesis doen. 2 boeken van Genesis tot Joshua. Aflevering 3 worden rechters met 1 Samuel. De aflevering 4 koningen, profeten. Aflevering 5 kronieken. De ballingschap gaan we bespreken. De poëzie in aflevering 6. We gaan aflevering 7 de prediker, het looglied, de wijsheid van Salomo, Jezus, de zoon van Zirach gaan we bespreken. Aflevering 8 gaan we alle grote profeten bespreken. Aflevering 9 gaan we alle kleine profeten bespreken. Aflevering 10 de evangeliën. Aflevering 11 handelingen van de apostelen. En dan als laatste de resterende brieven en openbaring. Zo gaan we het een beetje een conclusie trekken. En dan ronden we dan seizoen af op die manier. Man, oké, het was echt een hele genoegen om jullie weer te hebben. Ook al was de eerste aflevering al lekker 2 uur. Maar ik heb dit als sluitgedachte. Elke openbaring, alles wat je nieuw vandaag hebt gehoord, is een uitnodiging om meer vragen te stellen eigenlijk. Ja, meer te zoeken. En ik wil dat je dan de ketenen van zekerheden te breken en echte kennis te betreden. Dankjewel Anna. Wat mensen moeten gaan begrijpen nu is, je hebt geen toestemming om anders te denken. Je hebt geen toestemming voor nodig. Je hebt alleen de moed nodig om te durven dit soort verhalen in twijfel te trekken en gewoon gaan onderzoeken hoe komen ze eraan. Wie zijn degenen die hiervan profiteren? Als ik als een lul rondloop met dit geloof, wie profiteert hiervan? Ja? De pad naar waarheid gaat niet over het vinden van iets nieuws trouwens. Het gaat over het herinneren van wat altijd voor ons verborgen is gehouden. Het is een herinneringstraject. Het pad naar wat we dan echte wakker worden noemen, is het pad van herinneren. Niks is nieuws. We zijn bezig aan het herinneren. Ja? Dus op dit moment, mensen, sta je tussen geloof. Wil je blijven geloven? En weten. Wil je blijven weten? Ik heb zoiets van, voel het gewicht van geloven. Of de onzekerheden. Ik moet blijven geloven dat dat alles goed komt in de toekomst. In plaats van actief een goede toekomst te genereren en creëren voor onze kleintjes. En voor je nageslacht en voor jezelf. Ja? Jou is verteld dat je alleen maar 80 jaar kan leven. Maar wat als ik jou vertel dat je dan 800 jaar kan leven, 1000 jaar kan leven? Hoe zou je dan hier anders mee omgaan? Ja? En misschien, wie weet, je kan 1000 jaar leven. Maar misschien de
condities om dat te doen, is eerst de conditie van de wereld veranderen. Eerst zorgen dat we moreel worden, dat de aarde goed voor gezorgd wordt en al die dingen. Voordat we die conditie voor een lang leven kunnen gaan creëren. En dat kunnen we alleen maar samen doen. Ik kan het niet alleen doen. Ja? Hooguit kan ik 300, 400 jaar worden. Maar er zijn zoveel gif in de lucht en zoveel, wat ze dan in het Engels noemen, toxicity. Zoveel gif, zoveel, dat bijna onmogelijk is om überhaupt leven te krijgen hier op aarde. Ja? Dus op dit moment sta je tussen die twee dingen, geloof en weten, mensen. Voel het gewicht van het geloof, jongen. En stel je nu voor, wij gaan voorbij dit geloof bullshit. Laten we echt waarheden, echte feiten samen gaan zoeken voor de komende seizoen. Laten we dat doen, mensen. Echt waar. En bedankt voor het kijken. Het was een ware genoegen weer. En ik wens jullie allemaal het beste toe. Als jullie vragen hebben, kun je altijd e-mail sturen. Als jullie willen aanmelden bij de masterclass, stuur maar een e-mail. Of word gewoon bij Buy Me a Coffee, word dan gewoon supporter van mijn werk. En voor nu zeg ik Anoukem Netef en Mooi Maat. Tot dan, mensen. Tot de volgende week.